Ik wacht nog even op het signaal dat de livestream bij ons is. Goedenavond, beste studenten, beste oud-studenten, beste sympathisanten en beste andere nieuwsgierige zielen. Hartelijk welkom op dit eerste debat in deze rectorsverkiezing. Speciaal ook welkom aan alle campussen buiten Leuven die ons volgen via de livestream. Een rectorverkiezing meemaken. Elke student doet het minstens 1 keer in zijn carrière hier aan de KU Leuven. Het te mogen meemaken als studentenvertegenwoordiger is dan weer geen zekerheid. Dus voor ons was het ook zoeken en vragen, maar zeker ook nieuwsgierig over de aanpak van deze 2 weken verkiezingstijd. En daar begonnen we eigenlijk vorig jaar al mee, toen we beslisten met de Algemene Vergadering om elke student inspraak te geven in deze verkiezing door middel van facultaire congressen die de basis vormen voor de studentenstem. En we zijn op dit moment ook live op het allereerste facultair congres, dat van Volk, het facultair overlegorgaan van de studenten KINE en LO. De studentenraad heeft de opdracht gekregen van de Algemene Vergadering om neutraal te zijn in deze verkiezing. Maar we hebben de opdracht daarnaast gekregen om informatie te verzamelen en door te geven. En dat is uiteraard vandaag het hoogtepunt daarvan, dit debat. Maar het begon al veel vroeger, in het eerste semester, toen we met z'n allen de denkoefening maakten van wat is een ideale universiteit volgens de studenten. Alle studentenvertegenwoordigers, de studentenraad, de campusraden en ook het strategisch comité van de studentenraad hebben zich over die vraag gebogen en hebben dat neergeschreven in speerpunten, de beschrijving van wat voor ons een ideale universiteit is. De kandidaten hebben dat ook gedaan, hebben dat deze week met ons gedeeld in de vorm van een programma. Dus vandaag liggen er hier 3 visies voor die met elkaar in dialoog kunnen gaan. En die dialoog zal geleid worden door Jonas Vernimmen, voor alle duidelijkheid de persoon die hier in het midden zit. Jonas was vorig jaar prezes van het Koninklijk Vlaams Rechtsgenootschap en is op dit moment doctoraatstudent aan de faculteit Rechtsgeleerdheid. In zijn onderzoeksdomein schemert zijn vertegenwoordigingsverleden nog steeds door. Hij is onder andere gespecialiseerd in onderwijsrecht, rechten in onderwijs en minderheidsrechten. Links van onze kandidaten en Jonas zien jullie de vertegenwoordigerstafel. Daaraan zit Bram van Balen, links, voorzitter van LOCO, de Leuvense Campusraad. In het midden Joris Gevaert, hij was vorig jaar voorzitter van Studentenraad KU Leuven. En Margot van den Broek, zij is diversiteitsmandataris bij Stura en LOCO en zij zal hen in het eerste deel van dit debat bijstaan. Wat is de bedoeling van die vertegenwoordigerstafel? Eigenlijk heeft Jonas het daar straks het mooist omschreven als de Google-man. Zij kunnen vragen en standpunten, cijfers vanuit de studentenraad binnenbrengen, maar ook belangrijk, zij kunnen vragen stellen die jullie tot bij de kandidaten willen brengen en dat kan via de hashtag KU Leuven kiest op Twitter. Zij zullen een selectie maken van vragen en die op het gepaste moment binnenbrengen. Tot slot rest er mij nog even de avond te overlopen met jullie. De beide kandidaten hebben 2 stellingen aan ons bezorgd uit hun programma waarover zij willen discussiëren. Dat betekent 4 stellingen in totaal. 2 stellingen voor het intermezzo, 2 stellingen erna. En voor het intermezzo doen we een beroep op Hans de Meij, die zit hier links vooraan voor mij. Hij is winnaar van het welsprekendheidstoernooi, het interfacultair toernooi. En hij zal het van de kandidaten overnemen na 2 stellingen met zijn visie op het rectorschap. Daarna gaan we weer verder en dan eindigen we nog met 1 slotvraag. Maar beginnen doe ik met de beide kandidaten zich te laten voorstellen. En ik zou van hen heel graag weten, naast wie ze zijn, waarom ze rector willen worden of blijven. En zo kom ik bij onze huidige rector, professor Torfs. Ik geef het woord graag aan u. Fantastisch. Dank u wel voor deze mooie inleiding. Marie, kan u me allemaal horen in de zaal? Ja, vaak is dat een minpuntje, maar dat nemen we erbij. Ik heet Rick Torfs. Dat is de naam die ik al draag sinds mijn kindertijd en dat valt nog mee. Ik heb gestudeerd aan de KU Leuven, een aantal uiteenlopende disciplines. Ik ben nog licentiaat, zo gaat dat met mensen van een zekere leeftijd, in rechten, notariaat en kerkelijk recht. Dat laatste heb ik ook voor een stuk gestudeerd in Straatsburg. Ik ben ook in mijn studententijd actief geweest in de studentenbeweging en dat is iets wat mij nu nog wat blijft motiveren. Ik ben oprichter van de zeer vermaarde studentenkring Canonica, een van de grootste van de KU Leuven. En ik ben ook studentenvertegenwoordiger geweest in de academische raad, lang geleden. Dat was toen
de hoogste plek waar een student kon zitten. De toppen die Marie nu scheert in het G-bu waren in die tijd nog niet voor mij weggelegd. Wat mij toen opviel is dat wij als student, ja, zogezegd inspraak hadden. Maar dat betekende eigenlijk dat we toch nog leefden toen in de universiteit met een heel grote kloof tussen de professoren en de studenten. En eigenlijk spraken wij voor de vergadering af wie welk dossier in de grond zou boren, wat vaak lukte. En de toenmalige rector Piet de Zomer stuurde dan de decaan terug om het huiswerk over te doen. En dan vonden wij dat ons werk afgelopen was. Gelukkig zijn de tijden vandaag veranderd en leven we nu in een periode van echt medebestuur met onze studenten in formele en informele vergaderingen, wat ik op zich een prachtige zaak vind. Nu, waarom wil ik rector blijven? Want eerlijk gezegd, ik zou het nooit willen worden. Maar ik vind het superplezant om het te kunnen blijven, omdat ik daar ongelooflijk in geloof vanuit een visie op mens, student en universiteit. Dat zijn een paar punten die mij heel erg raken. Ik geloof in een universiteit waarin vertrouwen heerst. Dat hebben we ook 4 jaar geleden proberen in te zetten, die beweging. En vertrouwen betekent, laten we afstappen van allerlei ingewikkelde managementtrucs en structuren. Laten we inderdaad onze universiteit goed organiseren, maar op zo'n manier dat de organisatie niet domineert op de persoon. Dat er geen kloof is tussen de top van de universiteit of de faculteit en de basis, docenten, studenten, ATP. Vertrouwen is voor mij echt de sleutel. En sommigen zullen zeggen, ja, maar ga je dan wel goede resultaten blijven halen als universiteit? Op het vlak van onderwijs en onderzoek? Wel, ik denk juist van wel. Juist wie vertrouwen schenkt, zal daarvoor beloond worden. Ik geloof daar ontzettend in. Een bottom-up universiteit waarin je talent laat opborrelen, allerlei ideeën een kans geeft en waarin de rector een ondersteunende rol speelt. Ook dat vind ik heel belangrijk. Ik geloof persoonlijk niet in een rector die de universiteit aanstuurt. Er zijn leukere manieren om van het rechte pad af te dwalen dan dat. Een rector kan dat niet. Hij kan maximaal stimuleren. Hij kan mensen vooruit helpen, aanmoedigen. Maar het werk komt van de basis. Daar komt de vernieuwing van. De echte community building, die naar mijn aanvoelen de universiteit van de toekomst op een prachtige manier gestalte gaat geven. Daar komt het van. Ik geloof ook in een rector die niet te veel operationele dingen wil doen. Die niet tegelijkertijd ook allerlei bestuurstaken er nog bij neemt. Die een man wordt of een vrouw van machtsconcentratie. Daar geloof ik helemaal niet in. Ik geloof eerder in een rector die bezielend en stimulerend is aan de ene kant en aan de andere kant ook de universiteit naar buiten uit met hart en ziel verdedigt. Dat moet eigenlijk gebeuren. Je moet daarvoor goed ingevoerd zijn in de politieke kringen. Je moet zelfs met politici af en toe een echt gesprek voeren. Maar ook maatschappelijk en zo verder moeten wij laten zien dat de universiteit de plek is die een lichtbaken kan zijn voor onze wereld. En wij, rectoren of andere bestuurders, moeten die krachtig verdedigen. Dus het beeld van de rector als persoon in een ploeg die vooral stimuleert, motiveert en inspireert. En er is nog een ander punt dat ik toch even wil naar voren halen. Het is ook belangrijk dat de rector er altijd is. Een totale beschikbaarheid, zowel fysiek als moreel. Dat zijn 2 verschillende dingen. Fysiek, ja, ik heb altijd gezegd en ik blijf dat zeggen, dat ik elke week iedereen die het vraagt wil ontvangen binnen de weektijd. Soms moet je daar een vroeg uur bij nemen, dat is dan soms 7 uur 's morgens. Nu ik er veel reclame voor maak, begint dat 4:30 te worden. Maar dan is de spits nog wat minder gevaarlijk. Ik kan dat aanbevelen, dat moment om u te verplaatsen. Maar dat moet mogelijk zijn. De rector moet persoonlijk beschikbaar zijn. Niet dat hij alle problemen kan oplossen, maar hij moet er zijn als iemand die er staat. En ook heel belangrijk, hij moet de persoon zijn die niemand in de steek laat. Dat vind ik een heel belangrijk element, wat ook het statuut of de situatie van mensen is. En ook mensen die misschien op een bepaald moment een serieuze fout hebben gemaakt.
En in die zin staat er in mijn programma ook een stuk over ethiek. Natuurlijk moeten wij een lichtbaken in de samenleving zijn, maar niet enkel door de samenleving te volgen, maar ook door af en toe bepaalde limieten te stellen. Ik zal bijvoorbeeld nooit bij een conflict of een probleem aan de universiteit nooit iemand veroordelen vooraleer de juridische procedure waarop hij recht heeft goed is afgelopen, haar beslag heeft gehad. Ik zal ook nooit iemand die wij eventueel moeten ontslaan aan de schandpaal binden. Nooit. Vind ik een heel belangrijke zaak, een ethisch principe. Wat er ook gebeurd is. En uiteraard met grote zorg voor de slachtoffers. Iedereen blijft een mens die op een minimale waardigheid mag blijven rekenen. Is misschien niet in de mode vandaag in onze tijd van inderdaad erge beschuldigingen, schandpaalcultuur. Wel nu, daar doe ik niet aan mee. Daar moeten we sterk in blijven. En liever wat mij betreft, dat is een echt principieel punt, geen rector dan daarvoor te zwichten. Mensen moeten ook in kwade dagen kunnen rekenen op hun rector die de universiteit wil verdedigen, een communitygevoel wil schenken, maar vooral daar is wanneer het nodig is, op het exacte, op het juiste moment. En ik voel dat de tijd langzaam verstrijkt, maar ik meen elk woord wat ik heb gezegd. Dank u wel, professor Torfs. Ik leg dezelfde vraag voor aan professor Sels en daarna mag Jonas het van mij overnemen voor het eigenlijke debat. Een goeie avond allemaal. Ik ben dus die andere. De uitdager, zoals het dan betiteld wordt. De naam kent u. De historiek misschien ondertussen via persartikelen, via de biosketch die je vindt op de website. Ook, ik breng u graag enkele punten in herinnering. Ik ben in tegenstelling tot wat velen vermoeden socioloog en geen econoom. Ik denk dat nogal wat collega's in de faculteit Economie en Bedrijfswetenschappen dat pas naar aanleiding van deze verkiezing uitgevonden hebben of vastgesteld hebben. En dat nogal wat van die jonge collega's er eigenlijk echt van overtuigd waren dat ik wel een soort zuiver econoom was. Vandaar een outing, een diploma waar ik nog altijd fier op ben tot op vandaag. Ik heb een heel merkwaardige koers gelopen in deze universiteit, denk ik zelf. Bijzonder jong decaan verkozen, 2008, gestart officieel op 1 januari 2009. Ik was toen 41 jaar en dat was een koers die ik eigenlijk helemaal niet had zien aankomen. Je komt uit een ander huis, socioloog. Je komt binnen in dat grote huis van economen en bedrijfskundigen. Een huis waar ik bewust voor gekozen had op dat moment. Maar waar ik eigenlijk dacht van ja, ergens in de periferie te blijven hangen als niet hardcore econoom. Dat is heel anders gedraaid. Ik ben in 2005 vice-decaan onderwijs geworden in de faculteit. We hebben dat 3 jaar en een half met hart en ziel en veel goesting gedaan. Op dat moment vertrok de toenmalige decaan Joep Konings naar de Europese Commissie en ben ik verkozen als opvolger. Ik herinner me nog heel goed, de dag voor die verkiezing als decaan had ik Economica uitgenodigd om te vragen wat eigenlijk de prioriteit was van de studenten. De prioriteiten was de vraag en er kwam er één, de prioriteit. En dat was internationalisering. Een eerste werf waar ik heel veel aandacht aan besteed heb, heel hard ontgewerkt heb in de voorbije 9 jaar. Een tweede, en dat is een transformatie die ik denk ik mee help faciliteren heb, maar het initiatief kwam van de studenten, maar van de kring meer maken dan wat die toen was. U kent het Utile Dulci, verhaal van Economica. Een kring die er niet alleen is om het studentenleven op te vrolijken, maar die ook een meerwaarde biedt binnen die faculteit en eigenlijk een partner wordt van die faculteit. En dat is eigenlijk het project waar ik het meest fier op ben na al die jaren hard werken als decaan. Het verhaal dat mijn loopbaan natuurlijk gekleurd heeft en de rode draad is doorheen die 9 jaar is een moeilijk verhaal geweest, een complex verhaal, het verhaal van de integratie. Een verhaal dat ik eigenlijk van de eerste dagen mee helpen schrijven heb. Een verhaal waar we denk ik op een heel inclusieve manier mee omgegaan zijn binnen de faculteit Economie en Bedrijfswetenschappen door campussen Antwerpen en Brussel na de integratie volledig te integreren in dat ruime geheel van een nu erg grote faculteit Economie en
bedrijfswetenschappen. En ik besef als geen ander dat de rol van decaan een heel andere rol is dan de rol van rector. Ik heb absoluut niet de pretentie of niet de arrogantie om te denken dat omdat ik dit nu kon, ik de rol van rector zal kunnen. In voorkomend geval. Dat hangt van u af. Ja. Wat ik wel weet is dat ik, en eigenlijk een beetje in de woorden die de rector zelf aanhaalt en waar ik hem inderdaad enorm voor waardeer, op een verbindende manier, op een inclusieve manier, geprobeerd heb om iedereen in een heel moeilijk verhaal aan boord te krijgen en aan boord te houden. Dat is het verhaal van de integratie in economie en bedrijfswetenschap. Waarom wil ik rector worden? Dat is voor mij eigenlijk de totaal verkeerde vraag. Ik weet dat het flauw klinkt, maar dit gaat niet over mij. Er is niet een soort loopbaanplan Luxels of een soort future self verhaal Luxels of een loopbaanscript waarin grote letters staat van het plan rector worden. Het is een plan dat vrij laat vorm gekregen heeft de laatste maanden. Moet ik daarbij direct aangeven. Ja. Ik ga met evenveel geluk en plezier bij leven en welzijn op emeritaat gaan als ik geen rector geweest ben. Alles kan, niets moet. En als het kan en het lukt, zal ik het met bijzonder veel goesting, bijzonder veel motivatie en bijzonder veel inzet opnemen. Ik zet deze stap ook niet, en ik denk degenen die mij tot hiertoe uitgenodigd hebben in hun departementen en faculteiten of de studenten zullen dat kunnen getuigen, ik zet deze stap ook absoluut niet als een oppositiestap, een oppositiebeweging uit rancune. Ik heb veel respect voor deze rector, ik heb veel respect voor al de leden van het huidige team. Ik heb veel respect voor de inzet en de vele goede dingen die gerealiseerd zijn. Voor mij gaat dit over een visie op de toekomst van de universiteit versus een andere visie, met raakpunten en verschilpunten. En dat is voor mij eigenlijk de enige afweging die jullie moeten maken. Als je de twee plannen, de twee visies leest, je legt die naast elkaar. Wat vindt u het beste plan, de beste toekomst voor deze universiteit? Ik hoop dat mijn programma ook niet leest als een bocht nemen. Het programma moet lezen als een bocht inzetten. Geen radicale verandering, geen volgende grote transformatie voor deze universiteit. Ik haal in het programma heel veel punten aan die ik waardeer en die ik wil doortrekken, waar ik op verder wil bouwen, die ik wil amenderen en corrigeren, maar zonder radicaal te transformeren. En ik vind dat bijzonder belangrijk. Lees die twee plannen. Vindt u meer connectie in het programma van Rick Torfs, Stem voor Rick Torfs? Vindt u meer connectie en toekomst in het plan dat ik geschreven heb, in het programma dat ik geschreven heb? Dank u voor de stem. Ik wil nog 1 punt zeggen en dan stop ik, denk ik, ruim binnen de tijd. Zeer ruim. Ja, ik kijk mee op de klok, maar ik kijk toch liever naar u, dus ik toets af en toe. Ik heb een stap gezet die, denk ik, als we echt blijven bij ons collegiaal systeem van management, van ons collegiaal systeem van bestuur, met ons collegiaal systeem van samen universiteit maken. En we blijven, wat ik koester bij dat model van verkiezingen, dan vind ik dat een verkiezing een keuze moet bieden. Als dit voor mij nu fout loopt en ik word het niet, ja, dan hoop ik nog altijd dat u de keuze die u aangeboden wordt waardeert en apprecieert. En ik hoop dat het een reële keuze is naast de keuze die voor ligt, dat ze u overtuigt en dat u mij een kans geeft. Dank u. Goed, heren, bedankt voor jullie inleiding en jullie voorstelling. Zijn jullie er klaar voor? Hoe spreken jullie best aan? Rick, Luc, iets formeler? Maar dan zijn we hier onder gelijkjes allemaal? Mij Rick aanspreken en hem Luc liever dan andersom. Dat is de enige afspraak die gemaakt moet worden. Ik ga me er proberen aan te houden. Ja. Jullie zien er klaar uit. Hebben jullie supporters bij? Zitten jullie vrienden in de zaal? Met die lichten is dat heel moeilijk peilbaar eigenlijk. Ja. Maar ook vrienden uit de loge? Of is dat hier niet zo? Ik ga hier vanavond vrienden maken, daarvoor kom ik hier. Oké, dat is ambitieus, maar het staat u vrij uiteraard. Hoe ziet de avond eruit? De 2 kandidaten hebben elk 2 stellingen ingestuurd. Ze zullen om beurten hun stelling voorstellen. U heeft daarvoor 5 tot 7 minuten. En dan heeft de andere kandidaat evenveel tijd om daarop te reageren. Na die 2 uiteenzettingen
zullen ik en het panel enkele dingen die we daar hebben gehoord, die we hebben opgevangen, daaruit pikken en nog enkele bijkomende vragen stellen. Zullen we u nog even op de rooster leggen. En dan, als u dat overleefd heeft, gaan we voort naar de volgende stelling. Klinkt dat goed? Bij leven en welzijn. Oké, perfect. Dan beginnen we eraan. Als ik me niet vergis, mag u beginnen met de eerste stelling? U heeft daarvoor ook gekozen om slides te gebruiken. Als achtergrond voor het publiek en om uw visueel geheugen volledig aan te spreken. Ja, perfect. De vloer is van u. Ja. Kunnen we gsm's uitzetten? De vervelende dude komt omdat er geen wifi is en de gsm voortdurend op zoek gaat naar verbinding, dus geen verbinding. En daardoor hebben we van voor een vervelende duid. Dus als de gsm's uit kunnen. Het slechte nieuws, denk ik, is dat ik de spelbreker was. Want die is blijkbaar al verschillende keren afgegaan terwijl ik aan het spreken was, wat het geruis opgeleverd heeft. Reken dat bij de beginnersfouten. Ja, oké. Goed, mijn eerste stelling. En ik heb bewust zo net niet te veel uitgeweid over hoe ik de rol van de rector zie of de prioriteiten die ik naar voren wil schuiven, omdat die eigenlijk in mijn twee stellingen en met de achtergrond bij die stellingen, denk ik, ruim becommentarieerd zullen worden. Mijn eerste stelling was: ontdek jezelf, interageer met de wereld. Ik vind dat een instelling, een universiteit van onze status, een instelling, een universiteit waar ik bijzonder fier op ben. Dat die vol moet interageren met de wereld, dat klinkt als een vanzelfsprekendheid, maar dat die instelling zich ook voortdurend moet meten en aftoetsen aan andere universiteiten, andere instellingen, andere academische spelers, die we gelijkaardig of gelijkwaardig achten. En zich moet afspiegelen en voortdurend moet afstemmen met de ruimere samenleving. En ik ga dat in enkele puntjes toelichten met elementen uit mijn programma. Het oog wil ook wat. Ja, vandaar. Internationalisering krijgt heel veel aandacht. Ik heb het net al aangehaald als een belangrijk speerpunt, een belangrijke prioriteit in mijn facultair beleid. Als wij echt persoonsvormend willen werken, als wij echt maatschappijgericht willen werken, echt onderzoeksgedreven en onderzoeksgeoriënteerd willen werken als universiteit, moeten we de student ook de kans geven om buiten de muren van deze instelling te treden. Onze faculteit, en met excuus als ik vanavond enkele keren terugga naar faculteit Economie en Bedrijfswetenschappen, maar het laat mij toe om wat ik zeg aan te tonen met gedrag en niet enkel met intenties. En dat is meer waard, denk ik. We hebben vol ingezet op internationalisering. We zitten momenteel bij de afstuderende handelsingenieurs van dit jaar. Ik denk rond de 60-65% die een buitenlandervaring achter de rug hebben. Niet in instellingen diep onder ons in die vermalendijde rankings, in instellingen onder meer ook boven ons en zeker in onze buurt op die rankings. Het laatste contract dat erbij gekomen is, ziet u 2 keer de UCL staan, University College London, topspeler wereldwijd. Onze handelsingenieurs zullen vanaf volgend jaar de kans krijgen om een jaar in Londen te studeren aan UCL en het laatste jaar in Leuven af te werken. Al deze universiteiten die u er ziet, zijn bestaande partners die we de laatste jaren bijgehaald hebben. 200 in totaal, 60 buiten Europa. Allemaal gelijkaardig of gelijkwaardig aan onszelf. En dat is een eerste punt, een eerste manier om te interageren met de wereld. Ik krijg daar soms een commentaar op en ik begrijp die. Is dat geen elitair model? Mikt u niet te veel naar topinstellingen, toponderwijs, excellentie, hier en elders? Wel, in het programma breek ik een lans om daar waar we naar mijn aanvoelen wat teruggetreden zijn de voorbije jaren, terug volop in te investeren. En dat is een voluntaristisch, gemeend Zuidbeleid. Mijn grenzeloos altruïsme waar ik het hier over heb. Herinvesteren, niet terugtreden. Voor mij is interageren met de wereld ook interageren met de maatschappij rondom ons.
En zorgen dat die maatschappij afgespiegeld wordt in onze eigen organen. En ik deel volledig de stelling, het standpunt van de rector bij de inleiding, dat deze instelling niet aangestuurd moet worden. Ze wordt bestuurd door velen, samen een universiteit maken, het punt dat ik al aangehaald heb. Een slogan die vaak terugkomt in mijn programma. Als ik kijk naar de huidige raad van bestuur van KU Leuven, om maar één voorbeeld te geven, zie ik heel veel geledingen van de maatschappij daar niet in terugkomen. Ik vind de universitaire flank, de academische flank, buiten natuurlijk onze eigen vertegenwoordigers in de raad van bestuur, ondervertegenwoordigd. Ik zie geen weerspiegeling in de breedte van de NGO-wereld. Ik zie relatief weinig biomedische excellentie, ervaring, expertise in de samenstelling. Laat ons die maatschappij ook binnenhalen in alle geledingen op alle niveaus van deze universiteit. Als ik nog kort mag. Interageren met de wereld betekent ook binnen onze instelling interageren met elkaar. We hebben een pracht van een instelling. De disciplines staan er en waar ik bijzonder fier op ben. Departementsvoorzitters, collega-decanen en erom voor waardeer. En eigenlijk ook ons bestuur, absoluut. Ja. Is dat we eigenlijk in al onze disciplines staan. Maar wat ik eigenlijk al wist in de voorbije weken, vooral geleerd heb in de rondgang van deze universiteit, is dat we vandaag in een situatie gekomen zijn waarbij deze universiteit eigenlijk bestaat uit 3 universiteiten. Humane wetenschappen, wetenschappen en technologie, biomedische wetenschappen. En dat het toch zo verdomd lastig blijkt om die dwarsverbindingen tussen die groepen te maken. Ook dat is voor mij interageren met de wereld, met onszelf, met de andere kamers in dit rijke huis, in dit grote huis. Zet de deuren open en laat ons daar een werf van maken. En tenslotte, interageren met de wereld betekent ook interageren met onze partners in Vlaanderen. Ik vind dat we iets te veel, en ik wil dat echt niet verwijtend laten klinken, maar ik vind dat we iets te veel een KU Leuven first discours ontwikkeld hebben. Er staan ons gigantische uitdagingen te wachten en ik wil daar straks nog op verder gaan. Uitdagingen die de 5 universiteiten in Vlaanderen ook met elkaar gemeenschappelijk hebben. Ik reken daar een 6e partner bij en dat is de overheid. En ik vind dat die momenteel te regulerend optreedt in de bureaucratische zin van het woord, maar ik pleit ook absoluut niet voor een terugtredende overheid, want dat is het laatste wat we nodig hebben voor een verzekerde toekomst als universiteit. Maar laten we de dialoog met de 5 universiteiten terug volledig op kruissnelheid brengen om als collectief een geloofwaardige partner te zijn voor die overheid. Ook dat is interageren met de wereld in Vlaanderen. Dank u. Klokslag 7 minuten. Perfect. Dat wist ik niet. Maar, Ik geef graag de vloer of de zetel voor wederwoord. Ik kan ook recht staan, maar ik heb geen PowerPoint. Ik wil graag reageren. Kijk, wat is er hier nu eigenlijk gezegd? We hebben een veelheid aan opmerkingen gekregen over verschillende onderwerpen. Maar we moeten ook kunnen kijken naar de rode draad die erachter schuil gaat. Alle respect voor alle contracten die Luc heeft kunnen afsluiten in de faculteit Economie, zoals ook andere faculteiten dat op hun manier doen. Internationalisering is inderdaad vooral een facultaire zaak. Neem nu de faculteit Kerkelijk Recht, ik ga er toch ook maar even mee uitpakken. Wij hebben 90% buitenlandse studenten. Is misschien ook niet helemaal verkeerd. Dus laat 100 bloemen bloeien. En op het vlak van internationalisering, denk ik, moeten we vooral kijken wat aan de basis mogelijk is. Het is algemeen bekend dat bijvoorbeeld een Amerikaanse universiteit nooit een contract zal sluiten met een universiteit, maar met een School of Medicine, School of Law, zelfs nog meer basale entiteiten, vind ik fantastisch. Aziaten hebben graag signeersessies met mooie foto's erbij en een prachtig decor, om dan uiteindelijk toch ook op een lokaal vlak te werken. Wij moeten, denk ik, centraal vooral ondersteunen. We moeten niet proberen het beleid van één faculteit plotseling tot universiteitsbeleid uit te laten rollen, want dat werkt niet. Maar laten we vooral kijken waar we echt kunnen helpen. Bijvoorbeeld hebben wij nu internationaal CELSA gesticht, genaamd naar Luc Sels, maar geschreven met een C, Central Europe Leuven Strategic Alliance.
Dat is een heel goed uitgekiend project om uiteindelijk onderzoeksprojecten aan te vragen met universiteiten van Centraal-Europa, daar de topuniversiteiten, ook rekening houdend met het beleid van Europa na de Brexit en met iets anders ook rekening houdend dat wij als Research University, die tot de Europese top hoort, ook graag samenwerken met toppartners in andere landen die we kunnen laten helpen groeien. Dus in die zin laten we daar ondersteunend werken, maar niet proberen één model op te leggen aan anderen. Ik vind dat ook voor een aantal andere punten. Ik heb veel respect voor Luc, hij ook voor mij, maar het moet ook duidelijk zijn dat er verschillen zijn. En als je door jouw programma heen leest, Luc, zie je toch dat we de volgende jaren veel transformaties te verwachten hebben. Een raad van bestuur met een andere samenstelling, die misschien ook andere taken, zelfs tegenover het ziekenhuis, wil opnemen, wat een redelijk heikele zaak is. Een vergroting van de academische raad, uitbreiding met andere taken. Elke faculteit die om het jaar op bezoek komt bij het GBU en daar dan tekst en uitleg geeft, moeilijk soms te verzoenen met het subsidiariteitsbeginsel. Een nieuwe dienst interdisciplinariteit centraal in onderwijsbeleid, een versterking of verandering van de onderwijsraad, een grondige wijziging van het organiek reglement. Ook de 3 groepen leiden tot vragen. Dus we gaan de komende jaren erg aan de slag zijn op het puur structurele vlak. En zo kom ik dan bij het laatste punt dat je hebt aangehaald, en dat is de interuniversitaire samenwerking met de overheid en op het vlak van de VLIR. Ik weet niet waar je dat haalt, maar wij rectoren zien elkaar graag. Met een liefde die we af en toe weten te beheersen en die ook niet doet vergeten dat we het soms niet met elkaar eens zijn. Bijvoorbeeld, nog nooit hebben Leuven en Gent tot nu samen een eredoctoraat uitgereikt aan Angela Merkel, wat echt onze ideeën vertegenwoordigt. Op de VLIR en met de overheid werken wij krachtig samen. De instellingsreview is inderdaad getrokken door de KU Leuven, maar de anderen zijn met plezier gevolgd. En de harde strijd die we hebben geleverd voor de versoepeling van de taalwetgeving voor buitenlandse docenten, maar ook een ander punt was natuurlijk het examen voor de Vlaamse docenten, wel, dat hebben we maar kunnen doen samen. We hebben samen de kar getrokken en we zijn samen naar de politici gegaan. Ik heb dan zelf ook nog naar Geert Bourgeois uiteindelijk moeten bellen, zelfs naar Bart de Wever. Burgemeesters van de kleinste gemeente komen in aanmerking in Vlaanderen als het er echt op aankomt. Maar we hebben dat wel degelijk samen gedaan. Maar daar, Luc, moet ik toch ook iets anders zeggen. Soms zijn er ook wel degelijk verschillen. Ik wil graag samenwerken met de andere universiteiten, maar er zijn ogenblikken waarop wij andere belangen hebben. En eerlijk gezegd, vriendelijk zijn, fijn. Maar niet in die mate dat wij een ingenieursfaculteit gaan laten oprichten aan de U Hasselt. Een opleiding psychologie, communicatie. Dus in die zin vind ik jouw verhaal mooi, maar toch wat gepolijst. En het onderschat de tegenstellingen die er bij momenten zijn. Interageren, ik vind het niet het mooiste woord, maar het is wel duidelijk. Interageren met de wereld moet kunnen. Maar er is een verschil tussen het plan en de werkelijkheid. En in die zin denk ik, wat wij ook gedaan hebben de voorbije jaren, is walking the talk. Je moet het in de praktijk brengen. Je moet vriendelijk blijven tegenover alle universiteiten. Samenwerken wanneer het moet. Maar ook de verschillen duidelijk naar voren brengen wanneer die er werkelijk zijn. En nogmaals, het grote verschil dat ook hier al uit blijkt is dat jij toch iemand blijft die een organisatiedeskundige is en die ontzettend veel verwacht van structuurwijzigingen. En die daar zelf ook veel wil in doen. Het samennemen van 2 functies die volgens mij onverenigbaar zijn, personeelsbeleid en interdisciplinariteit enerzijds en dan rector anderzijds. Dat is een machtsconcentratie die ik niet de juiste vind. En dat zijn dingen die dan het interageren volgens mij echt op broederlijke manier moeilijk maken. Je krijgt toch, sterker dan vroeger, een top-down model. En dat is misschien zelfs iets, ik neem dat niet kwalijk, het zit er zo ingebakken, maar in dat toch heel moeilijk te vermijden is in een visie zoals degene die je hier ontwikkelt. Dank u wel. Wilt u daar kort nog op reageren of gaan we ineens over op de... Ik ben het met veel van wat Rick gezegd heeft het eigenlijk eens. In die zin dat ik vind dat hij mij niet aan mijn zwakke flank, maar aan mijn sterke flank pakt. Omdat ik, als er nu 1 principe is dat doorheen het programma stelselmatig terugkomt,
dan is het belang van subsidiariteit. En dan is het belang van beleid vormen, beleid transformeren in deze universiteit, vertrekkend van de prioriteiten die in faculteiten, opleidingen, departementen, centra en bij hun studenten leven. Ik blijf het, en nogmaals, ik heb dat al verschillende keren gezegd, geen verwijt aan het huidige bestuur, maar ik blijf het bijzonder bizar vinden dat ik als decaan van een faculteit van de omvang van economie en bedrijfswetenschappen nooit met een GBU kan samenzitten, misschien zelfs op een academische raad komen, om te verduidelijken wat het plan is van die faculteit. En dat klinkt planmatig. Maar wat zijn bij ons dan de disciplinespecifieke behoeften en noden? Waar botsen wij op regelgeving? Waar botsen wij op structuren binnen deze universiteit? Wat zijn onze prioriteiten en onze plannen voor de toekomst? Daar is, naar mijn aanvoelen, bijzonder weinig interesse en voering voor. Ik wil toch ook wel heel kort aanhalen, dit programma leest bijzonder ambitieus. En ik ben het eigenlijk met Rick zijn inschatting eens, je kan dit niet allemaal van vandaag op morgen veranderen. Maar ik vind een programma moet programmatorisch zijn. Moet verder durven kijken dan de 4 jaar bestuurstermijn die je als rector hebt. Moet een richting aangeven waarin je wil gaan. Een richting die je met geduld en in een dialoog met allen aangaat. En ik zou toch ook iedereen eens willen uitnodigen van studenten, studentenvertegenwoordigers, collega's uit de faculteit Economie en Bedrijfswetenschappen aan te spreken op mijn stijl, op mijn aanpak binnen die faculteit, hoe ik daar met subsidiariteit omgegaan ben tot hiertoe, hoe ik daar met dialoog en gesprek omgegaan ben tot hiertoe. En dan denk ik dat het beeld dat hier neergezet wordt toch wel lichtjes bijgekleurd zal worden. Mag ik toch reageren, want het is een discussie. Zeer kort dan, daarna gaan we over Ik zal naar er kort op onderwerpen die reageren, meer... Luc, maar je zit zelf 8 jaar in de academische raad. Je zit daar langer dan ik. Hè? Ik heb je eigenlijk nooit het beleid daar zien aanvallen. De enige punten waarop je inderdaad bent tussengekomen, is om speciale regelingen te vragen voor je eigen faculteit. Ik heb daar begrip voor, maar dan ging het bijvoorbeeld voor een hogere verloning die voor professoren economie noodzakelijk zou zijn, of een snellere promotie, omdat de markt daartoe uitnodigt. En wat ik niet wil, ik wil absoluut met iedereen praten op een GBU, met mensen van alle faculteit, maar we moeten een eenheid tussen de faculteit behouden, waarbij dezelfde lonen kunnen blijven gelden en waar niet in achterkamertjes met het GBU uitzonderingen op een algemene regelgeving worden bedisseld. We hebben nood aan 1 universiteit. 3 groepen die 1 universiteit zijn, maar met een gelijk statuut voor alle professoren. Er zijn escapes om 1 dag voor economisten en juristen, advocaten zijn of consultant, maar van de gedachte van eenzelfde basisverloning voor alle professoren, wat ook hun faculteit is, wens ik niet af te stappen, ook niet na gesprekken op het GBU waarin wordt gezegd dat die regels wat stringent zijn. Daar wil ik toch duidelijk in zijn. Maar ik hoop dat er mensen zijn in de zaal die uit de academische raad komen en dit straks tijdens pauze of op andere momenten toch wel even kunnen bijkleuren, wat mijn rol binnen dat orgaan betreft. En een academische raad is 1 zaak, maar ik denk dat ik heel vaak op de tafel geklopt heb, geduid heb op het belang van maatwerk. En maatwerk vind ik iets totaal anders dan autonomie omwille van de autonomie. Elk van die faculteiten, elk van die opleidingen, elk van die departementen leeft internationaal, disciplinair in een andere wereld. Wat mij hier eigenlijk verweten wordt, een stuk, is ambitie. Ambitie die ik met die faculteit heb proberen aan te gaan. Ambitie om die faculteit, in mijn rol als decaan op dat moment, op te trekken naar het niveau van scholen waar we al lang naar opkijken. Ja. En ik ben blij met hoe ik dat aangepakt heb. Ik ben blij met de keuzes die we daarin gemaakt hebben. Ik ben blij in de domeinen waarin we daar goed ondersteund zijn door de universiteit. En ik ben blij met het gevecht dat ik aangegaan ben, daar waar de universitaire regelgeving ons in die ambitie te sterk tegengehouden heeft. Oké. Bedankt. Een ander punt dat u naar voren haalde, interageren met de wereld. Het is heel belangrijk dat de wereld waarin wij leven, in deze aulas, ook die wereld van naar buiten weerspiegelt. Dat alle lagen van de bevolking in Leuven en zijn campussen vertegenwoordigd zijn, de etnische diversiteit, talige diversiteit, dat er socio-economische diversiteit is, dat er geen glazen plafonds zijn. Welke concrete initiatieven wil u nemen
om een sterker diversiteitsbeleid te voeren en welke prioriteiten stelt u daarin? Ik heb u daarnet al dat kort horen toelichten, dus ik stel voor dat u begint en u daarop reageert. Ja, u bepaalt de spelregels. Wel, ik denk dat diversiteit een heel belangrijk onderdeel is van ons beleid. We hebben ook voor de eerste keer een vice-rector gehad die daar ook speciaal op inzette, met sterke diversiteitsplannen. Diversiteit zien wij als een veelheid van verschillende diverse factoren die spelen. Je hebt daar het genderonderwerp, is er één van, maar ook bijvoorbeeld functiebeperkingen, mensen van vreemde origine en zo meer. En het is belangrijk dat die categorieën niet enkel aan de universiteit belanden voor onze statistics en voor de mooie figuren, maar dat die inderdaad ook werkelijk slagen. Dus we moeten bijvoorbeeld, om twee voorbeeldjes misschien. Eén voorbeeld, gender. Daar zijn we in geslaagd in 2016 evenveel vrouwen als mannen, mannen als vrouwen in het ZAP te benoemen. Hoe hebben we dat gedaan? Door ook op zoek te gaan naar mensen, door hen aan te zetten zich kandidaat te stellen, door dan uiteindelijk ook in de beoordelingscommissies misschien lichte correcties aan te brengen en bij gelijke kwalificaties voor een vrouw te kiezen. Maar een echt beleid van positieve discriminatie hebben we niet gevoerd en toch is het gelukt. Ik ben daar ontzettend trots op. Dan voor diversiteit op het vlak van mensen van vreemde origine hebben we een heel uitgewerkt plan met 3 punten. Instroom, doorstroom, uitstroom. En bijvoorbeeld, ik ga het alleen over de instroom hebben, want anders wordt het te lang. Daar hebben we een push- en pull-mechanisme. Push betekent dat je mensen probeert te stimuleren, ook door bijvoorbeeld te wegen op de vorming in secundair en zelfs in kleuteronderwijs, om uiteindelijk toch de stap te wagen naar de universiteit. Dat moet absoluut gebeuren, een beetje te vergelijken met mensen van verschillende sociale lagen vroeger. Dat je dan ook, die dachten vaak, ja, dat kunnen wij niet. Nee, dat is push, dat moeten wij doen. Wat betekent dat concreet? Wel, push, dat je die mensen overtuigt, dat je daar campagnes voor doet, dat je die carrière begeleidt, dat je hen ook probeert op tijd te detecteren. En om dat detecteren sterker te maken, hebben we ook een pull-mechanisme. En pull betekent het zoeken van juiste rolmodellen. En dan moet je heel erg gaan verfijnen. Het is bijvoorbeeld zo dat heel vaak jongeren van Turkse origine erg graag zelfstandig willen worden of een bedrijf willen beginnen. Misschien meer dan Vlamingen, soms een beetje helaas. Wel, dan moet je daar bedrijfsleiders als rolmodel zoeken. Hetzelfde doen we nu op dit moment, of gaan we doen, op het vlak van geneeskunde. We hebben daar een aantal mensen, Baki Topal en zo verder. Heel belangrijk is dat mensen op tijd in contact worden gebracht met die pool rolmodellen. En hier moeten we nog vroeger optreden natuurlijk, want bij geneeskunde zit je met dat ingangsexamen. We moeten dus de middelbare school in om daar mensen met rolmodellen te confronteren en hen vervolgens ook klaar te stomen voor dat toegangsexamen, waar we ook extra inspanningen gaan voor doen. Ik kan nog vele voorbeelden aanhalen, u kan ze ook lezen in mijn programma, maar we moeten echt alles doen, ook achteraf natuurlijk voor doorstroom en voor uitstroom naar de arbeidsmarkt, want de mensen zelf moeten natuurlijk ook wel wat aan hebben. Oké, ik heb er 2 sleutelwoorden gehoord, gender, etnische diversiteit. Ja. Kan u daar reflecteren over het beleid dat er al geweest is en uw eigen ambitie uit de doeken doen? Laten we starten met etnische diversiteit. En ik vind het eigenlijk al een verenging van het nu naar die 2 categorieën of groepen te herleiden. Ik vind diversiteit, en ik denk dat we daar niet van mening verschillen, een veelgelaagde thematiek is en dat we die zo inclusief mogelijk, zo gedifferentieerd mogelijk moeten invullen en zo transversaal mogelijk in ons beleid verankeren. En ik vind het absoluut goed dat die verantwoordelijkheid bij een vice-rector zit. Ja. Maar die moet wel bewaken dat de thematiek in alle domeinen, ook in onderwijsbeleid, studentenbeleid, uitgebreid aan bod komt. Ik ben vertrouwd met de thematiek en ik ben vertrouwd met de complexiteit om oplossingen te vinden. Mijn onderzoeksdomein is arbeidsmarktbeleid, dat heb ik al verklapt dus straks. De thematiek die daar prioriteit op de agenda staat de laatste jaren, ook in mijn onderzoek, is evenredige arbeidsmarktdeelname. Dat is eigenlijk dezelfde thematiek, maar op het niveau van de arbeidsmarkt. Ik ben bestuurder, voorzitter van de Raad van Bestuur. Dat klinkt weer zakelijk, vrees ik, maar het is wel de Raad van Bestuur van de werkplekarchitecten, een koepel van 90 sociale economiebedrijven, die zich allemaal met hart en ziel toeleggen op het integreren van langdurig werklozen, heel vaak
groepen met de kenmerken waar we het hier over hebben en die een grotere afstand tot de arbeidsmarkt hebben. Ik ben vertrouwd met die thematiek en nogmaals, ik zie de complexiteit om de oplossingen in te voeren. Want we botsen daar ook al jarenlang tegen muren aan. Ik vind, en eigenlijk is vanavond hier de vaststelling niet anders, hè. Onze auditoria zijn blank en wit in Leuven. Zijn dat veel minder in Antwerpen en in Brussel? Ik vind op dat vlak de integratie trouwens een absolute verrijking, alleen vertaalt ze zich nog niet naar de ervaring die we in Leuven hebben. Ik vind dat er al zeer lang nagedacht wordt. Ik denk al terug aan rector Vervenne, ik denk aan rector Waar, ik denk momenteel ook aan rector Torfs, die allemaal geprobeerd hebben om diversiteit in die studentenpopulatie meer aandacht te geven. Ik merk alleen dat we de silver bullet, de echte oplossing, nog lang niet gevonden hebben. We moeten daaraan werken. Ik heb het dossier in mijn programma eigenlijk als een prioritair dossier voor samenwerking met Stura bekeken. En ik denk dat we ook veel fijnmaziger zullen moeten gaan kijken als het gaat over diversiteit in de studentenpopulatie, naar welke scholen wij recruteren en of we die recruteringshorizon kunnen verruimen. Ja, dat is de thematiek, om kort te reageren, van de eerste dimensie waar u het over had. De genderthematiek, ik vind dat er de afgelopen jaren, als het nu gaat over gender en de academische loopbaan, heel goede stappen gezet zijn in de richting van, ik denk aan de genderspits en ik denk het bewaken van een goede balans binnen beoordelingscommissies, etc. Ik zie alleen naar onze loopbaanopbouw, en dat is geen verwijt aan niemand, ik zie in onze loopbaanopbouw dat het nog heel lang gaat duren, vooraleer we ook in het niveau van de gewone hoogleraren naar een min of meer gebalanceerde verhouding zullen evolueren. Ik vind dat heel belangrijk. Ik probeer hier, en het is eigenlijk vooral een signaalfunctie, daarop in te spelen in het programma door een harder engagement te nemen naar een genderpariteit binnen de groep van rector en vice-rectoren. Dat is een complexe opdracht, maar ik vind vooral dat het voor de instelling een signaal mag zijn, een signaal moet zijn, dat we het menen met die thematiek. Ja. Er is nog een veel moeilijkere thematiek onder en dat is een betere genderbalans in de opleidingen. Ik merk daar in die opleidingen waar die heel vertekend is, we hebben voorbeelden van de beide uitersten, hè, vrouwelijke opleidingen en echt mannelijke opleidingen, dat die strijd eigenlijk nooit gewonnen is. Je hebt jaren waarin de ingenieursopleiding stilletjes aan vervrouwelijkt en dan plots weer terugvalt. Dus daar ben ik het eigenlijk wel eens met de huidige rector, dat diversiteit een transversaal aandachtspunt moet zijn, als thematiek verankerd moet zijn bij een vice-rector, als eindverantwoordelijkheid verankerd moet zijn. Net om die voortdurende waakzaamheid die we nodig hebben om duurzame oplossing, duurzame verandering in te zetten, om dat te kunnen realiseren. Oké, ik hoor hier genderpariteit bij de rector en de vice-rectoren. Wat denkt u daarvan? Ik ben daar zeker voor en wat mij betreft mogen er zelf iets meer vrouwen zijn. Op dit moment hebben wij 2 vrouwelijke vice-rectoren, maar het zullen er in elk geval meer worden als ik er blijf. Er zijn een aantal mensen die sowieso zullen vertrekken en het zou best kunnen dat we ook op 4 uitkomen. Dus daar ben ik absoluut een voorstander van. Alleen vind ik het belangrijk om niet enkel naar symbolen te kijken, maar vooral op het terrein resultaten te boeken voor een brede populatie. Ook soms met maatregelen, denk ik, die gericht kunnen zijn. Een van de opleidingen die op dit moment heel weinig vrouwen telt, is industrieel ingenieur. We zijn daar overigens met alle universiteiten samen aan het werken naar een verlenging toe van de studieduur, met een half jaar of een jaar. En daar gaan eigenschappen in komen, stage, soft skills, het meer communicatieve en economisch inzicht, die misschien ook kunnen bijdragen tot het vervrouwelijken van die opleiding, zoals die al in heel vele andere landen bestaat. Want dat is heel gek. Sommige opleidingen zijn in vele landen heel erg genderbepaald, andere niet. Industrieel ingenieur hoort daarbij. Dat is bijvoorbeeld een van de plekken waar we heel concreet ad hoc optreden, altijd rekening houden met de omstandigheden, niet top-down, maar kijken heel goed wat het terrein is. Oké. Ik kijk nog even naar onze diversiteitsmandatais. Waarschijnlijk heb je ook nog wel een scherpe vraag voor de kandidaten. Ja. Ja, Oké. Dat er de weerspiegeling van de maatschappij in de bestuursorganen van de KU Leuven of in de aula is voor ons zeker een meerwaarde. Maar wat wij eigenlijk wouden weten is hoe ver de kandidaten daarin willen gaan in het nemen van een maatregelen om dat te kunnen bereiken.
Snapt u de vraag? Niet helemaal. Ja, bijvoorbeeld, ook niet. staat u achter... Nog iets dat ons bindt. Zijn jullie bereid om het bereiken van een meer diverse universiteit? Zijn jullie daartoe bereid bijvoorbeeld quota in te nemen? Of vinden jullie dat een minder goed idee? Quota op het vlak van studentenaantallen? Gender bijvoorbeeld, en bijvoorbeeld in bestuursorganen. Ja. Ik heb wat de bestuursorganen... Ja, een stuk van het antwoord heb ik al gegeven. Het voorstel dat ik doe, ik ga dat niet herhalen. De genderpariteit in de groep van rectoren en vice-rectoren is daarbij één aanzet. Ik vind tegelijkertijd, maar dat is een geduldig proces en niet de radicale verandering van een raad van bestuur, waar er straks nog laconiek naar verwezen werd. Maar ik vind wel als beursgenoteerde ondernemingen de opdracht krijgen om een derde bestuurders vrouwen aan te stellen. Dat in 2017 te realiseren. We zijn in 2017, we zijn niet beursgenoteerd. Dus dat is een duidelijk verschil. Maar we zouden wel een instelling sui generis die de ruimte heeft om dat zelf aan te sturen en zelf te veranderen. Ik vind dat we het aan onszelf verplicht zijn en natuurlijk een genderpariteit binnen rector en vice-rectoren helpt dat ook al mee te realiseren in een raad van bestuur. Om die vervrouwelijking en als het gaat om de hoogste organen vind ik quota absoluut rechtvaardig. Waar ik moeite mee heb, is dat je bijvoorbeeld bij aanstellingen naar quota zou gaan. Want daar zijn diegenen die je dan probeert te bevoordelen of de kansen van probeert te verdedigen of te verbeteren, niet zelden ook nadien de slachtoffers van. Dus laat ons daar vooral kijken naar de methodiek die we ingezet hebben. Zorgen dat we telkens de beste recruteren, bij gelijkheid van kwalificaties de voorrang geven aan de vrouw, wat we eigenlijk momenteel ook proberen te doen. En ik vind wel, als je kijkt dan naar de lagere graden in onze academische ladder, dat het een kwestie van geduldig blijven werken en blijven timmeren aan die weg is om dat te kunnen realiseren. Ja, ik zie hier nog een bijkomend probleem dat ik toch even zou willen aankaarten. Ik ben op zich niet zo'n grote fan van quota tout court, dat moet ik zeggen. Ik ben wel een grote fan van het bevorderen van kansen, van bias wegnemen en zo verder. Maar er is nog een ander probleem op het vlak van quota. Dat is namelijk de democratie en democratische verkiezingen. En dat is een aspect dat voor mij aan de universiteit van kapitaal belang blijft. Ik ben een groot voorstander van verkiezingen aan de universiteit. Worden dan de verkeerde kandidaten soms verkozen? Misschien ben ik er zelf een voorbeeld van geweest. Dat kan zijn. Maar het is ook zo dat je ook door aanstellingen verkeerde kandidaten kunt benoemen. En in die zin denk ik, ja, als je bijvoorbeeld een departementsvoorzitter hebt, ja, die moet verkozen worden. Een decaan moet nog altijd verkozen worden. Ik ben heel blij dat we op dit moment een aantal vrouwelijke decanen hebben. En dat is gewoon omdat dat heel goede mensen zijn en daarom worden ze ook verkozen. Maar je moet hier altijd een evenwicht proberen te behouden tussen het actief steunen van bepaalde categorieën en, wat ik absoluut wil rechthouden, dat is de democratie aan de universiteit. En daar, denk ik, zie je soms toch bepaalde spanningen ontstaan, waarbij bij mij de gedachte is, laten we gaan voor de democratie en ondertussen ook de aanwezigheid van allerlei groepen erg stimuleren. En als we dat beide samen doen, komt het zonder twijfel ook voor bestuursorganen goed. We hebben fantastische decanen. In Gent zijn er op dit moment geen. Wij hebben wel vrouwelijke decanen. Katlijn Malvliet was de eerste. Op dit moment zijn er al verschillende, 2. En dat gaat zo zonder twijfel verder gaan. Dus in die zin is dat een proces. Volgens mij gaan democratie en emancipatie hand in hand. Ook al omdat democratie zelf een vorm van emancipatie is. Mag ik er nog heel kort iets aan toevoegen? 1 minuut, als het kan. Eigenlijk zou het goed geweest zijn, had hier een vrouw gezeten en hadden we in een verkiezing ook voor een vrouwelijke rector kunnen stemmen. Ik had met plezier die kandidaat zich aangediend. Een stapje opzij gezet en haar gesteund met inhoudelijke gelijkenis. Het doet me plezier dat je toch ook dat inhoudelijke relevant Absoluut. vindt. Ja. Dat inhoudelijke, ja, soms krijg ik die inval wel van ook aan inhoud te denken. Ja. Of met z'n drieën. Ja. Maar laat ons hopen dat dat geen decennia meer duurt en dat we daar een sterk signaal kunnen geven.
Oké. Om deze stelling af te sluiten, nog één kleine teaser, nog één korte vraag waar u in enkele woorden op moet antwoorden. Het blijft hier ook een studentendebat, dus we proberen er ook een aantal issues tussen te steken die studenten echt wakker houden. En bij deze letterlijk. Interageren met de wereld. Vreemd genoeg, normaal genoeg, leeft de wereld op andere momenten dan wij, want we draaien zo rond de zon. Studenten willen soms ook dus 's nachts wakker zijn om te interageren met die wereld. Zullen daar ook plaatsen, bibliotheken voor open zijn als u rector wordt, om die studenten dus ruimte te bieden 's nachts? Wel, Deze keer mag u beginnen, dus we zullen zo wat afwisselen. Hè? wie mag beginnen? Luc. Ja, oké. Luc. Ja. Ik zal proberen een niet-inhoudelijk antwoord te geven om u te plezieren. Goed. Voor mij, ik vind het een zeer relevante vraag. Als ik kijk naar Agora bijvoorbeeld, en ik kijk naar de state-of-the-art studiecentra, leercentra wereldwijd, die zijn 24/7 open. Ja. Wil ik het beloven om dat te realiseren? Wel, als de middelen er zijn, graag. Ik heb in mijn programma, en ik vind dat heel belangrijk als signaal ook, ik heb de verlanglijstjes bekeken van Stura. Ik heb het morgen vroeg nog een gesprek over het verlanglijstje van Loco. Als je dat allemaal oplijst, dat is impressionant. Daar zitten geen keuzes bij, nu ben ik een minuut aan het overschrijden, ik zal het kort houden. Er zitten geen keuzes bij die niet legitiem zijn, er zitten geen keuzes bij die slecht zijn. Dus de keuzes, allemaal keuzes in die perfect verdedigbaar zijn. Maar laat ons daar prioriteiten in definiëren. Laat ons niet zeggen, we zullen dat allemaal wel realiseren. Laat ons bekijken waar we de schaarse middelen, jammer genoeg, momenteel schaarse middelen, op de beste manier op inzetten. Voor het overige denk ik wel dat we zelf, als ik kijk naar de eigen faculteit, het maximum mogelijke gedaan hebben om die bibliotheek zoveel mogelijk, dat leercentrum zo sterk mogelijk uit te breiden en zo lang mogelijk open te stellen. U krijgt ook een vrij interpreteerbare minuut. Wel ja. Eigenlijk denk ik dat dit een betrekkelijk eenvoudig dossier is. De leercentra zijn nu ook bibliotheken, meer open op momenten die spitsmomenten zijn, hè, bijvoorbeeld tijdens examens of net ervoor. Ik kan mij best inbeelden dat je niet meteen 10 plekken kan openstellen, maar het moet perfect mogelijk zijn en ook betaalbaar om er 1 open te stellen. Terwijl dan ondertussen andere studenten op hun manier interageren met de wereld door binnenkort gebruik te maken van de nieuwe polyvalente vijfzaal op de Vismarkt. Ook dat blijft toegelaten. Maar er is ook 's nachts studeerruimte. Maar waarom niet? Waarom zou dat niet zijn? Als daar een vraag naar is en als dat algemeen gedragen wordt, die zalen openhouden, vergt enige personeelskost, maar is te doen als dat geconcentreerd wordt. Het is zeker niet de duurste investering. En gebeurt op veel plaatsen via student ambassadors en via studenteninzet. Dus dat is een dialoog die we moeten opstarten, denk ik, om te bekijken wie die garantie, die tijdsgarantie kan leveren. Lijkt mij geen moeilijk dossier. Oké. De volgende Haalbaar vraag dus. mag moeilijker zijn. Oké, perfect. Goed, maar dan gaan we over naar de tweede stelling. Die komt van u. En de welke is het? Want ik heb er 2, zeg maar, de welke ik eerst moet verdedigen. Dat de universiteit een unieke rol heeft in de samenleving. Ja. Hoeveel minuten heb ik? 7. 5 tot 7. 5 tot 7. Wel, ik denk dat de universiteit echt dé plek is van waar ongelooflijk veel vernieuwing gaat komen voor de samenleving in haar geheel. Enkele jaren geleden schreef ik, meer concreet 4 jaar geleden, bij de vorige rectorsverkiezing, dat de universiteit een lichtbaken moet zijn voor de samenleving. Vandaag zeg ik soms een lichtend pad, sendero luminoso, zoals de Maoïstische beweging in Peru, waar Luc en ik allebei nog lid van zijn geweest. Dat is dus heel belangrijk dat we dat lichtend pad op een of andere manier wel degelijk proberen te zijn. En wat bedoel ik daarmee? Welke plek anders dan de onze is een plek waar echt op lange termijn kan worden gedacht op een intellectueel sterke, maar tegelijkertijd ook duurzame manier? We kunnen nadenken, langer dan politici die telkens onder tijdsdruk van de volgende verkiezingen moeten kijken wat kan gebeuren. En 2 jaar op voorhand zijn ze al met de volgende verkiezingen bezig. Langer dan CEO's die ook steeds op kortere termijn worden afgerekend. Langer dan voetbaltrainers die af en toe al worden ontslagen voor hun eerste training omdat ze een verkeerd interview hebben gegeven. Langer dan bankiers die minder vertrouwd worden dan vroeger en nu soms met andere criminelen worden geassocieerd om heel onduidelijke redenen. Wij zijn de plek waar echt duurzaam kan worden nagedacht over de grote vragen van de toekomst. Ik denk bijvoorbeeld aan klimaat, migratie. Hoe ga je om met technologie en communicatie? Wat met de gezondheid van de mensen en de vergrijzing?
En hoe gaan we bijvoorbeeld om met democratie, burgerschap, de grote ethische vragen? Interdisciplinair. Soms mag er ook iemand bij zitten die lichtjes autistisch in een hoekje met een boekje zit en daar fantastische dingen over schrijft. Maar wij kunnen daar met een veelheid van mogelijkheden iets aan doen. We moeten dat ook doen. En wij moeten ook de plek zijn waar vormen van governance en bestuur naar voren komen die voor de toekomst van belang zullen zijn. Wij kunnen dat bottom-up allemaal doen en organiseren. Ik geloof heel sterk in een universiteit die blijft draaien rondom campussen. Mensen die elkaar ontmoeten, die natuurlijk ook vele virtuele contacten hebben, die digitaal met de wereld omgaan, maar toch ook contactonderwijs blijven sturen en koesteren. Dat is de weg die wij moeten gaan. Wij moeten echt een lichtend pad zijn op veel gebieden, door natuurlijk onderzoek dat we heel goed weten te communiceren naar de buitenwereld toe. Mensen mogen weten wat we doen. Door onderwijs dat nu bij ons al veel meer aandacht heeft gekregen en dat ook van kapitaal belang is om bij de mensen in het algemeen appreciatie te ondervinden. Een universiteit is onderwijs, onderzoek, dienstverlening. En die dienstverlening kan heel breed zijn, dat is duidelijk. Heel breed. Ziekenhuis, interne dienstverlening, valorisatie, maar ook en vooral de moed om aan het maatschappelijk debat deel te nemen op moeilijke momenten. De moed om op te komen tegen fake truth of fake authenticity, tegenover goedkope begrippen waar we makkelijk mee wegkomen. En natuurlijk, als je in het maatschappelijk debat gooit vanuit ethische overwegingen, weet je ook als academicus dat je plotseling niet helemaal meer veilig bent. Je moet stappen uit de zone waarin je niet wordt bekritiseerd. En je moet er tegen kunnen dat je inderdaad bagger en kritiek over je heen krijgt. Maar toch moeten wij de plek zijn waarin op momenten van vertwijfeling, van moeilijkheden ook met onze democratie, van de bevolking die niet meer goed weet wie ze mag vertrouwen, moeten wij een plek zijn waar vertrouwen wordt geschonken, terwijl er tegelijkertijd heel vele verschillende meningen aanwezig zijn. Ik geloof zelfs in de universiteit als een soort bestuursmodel dat anderen nooit helemaal gaan kunnen realiseren. In die zin, er wordt vaak gesproken van participatie van burgers, van mensen die eventueel uitgeloot worden en dan aan besluitvorming meedoen. Klinkt mooi, maar gaat heel moeilijk zijn. Wel, een plek waar dat wel kan, in broederlijkheid en met heel sterke community building. Zo'n plek kan de universiteit wel zijn. Waar docenten met nieuwe ideeën komen, studenten voor de ongelooflijke vernieuwing zorgen, waar eigenlijk een sfeer heerst die een microwereld vormt zoals zij zou moeten zijn voor de toekomst. Dat beeld van de universiteit is de universiteit die zal gesteund worden, ook door externen. Sommigen zeggen het overheidsgeld voor ons zal verminderen. Wel, het zal niet makkelijk zijn om het te blijven behouden. Of worden we niet te veel afhankelijk van commerciële partners? Daar moeten we altijd voor opletten. Maar als we zelf ethisch bewust en heel sterk opkomen voor een universiteit met die klassen, zoals ik ze daarnet heb beschreven, zal de overheid blij zijn om ons te steunen. En zullen industriële partners met plezier met ons samenwerken en absoluut begrijpen dat ons onderzoek volkomen onafhankelijk is. Met andere woorden, dan zijn wij een lichtbaken voor de samenleving. Intern vertrouwen tussen de mensen hier onderling en extern een voorbeeld, een lichtend pad, een lichtbaken voor de hele samenleving. Daar geloof ik in. Reactie? In een debat of op een debatavond hoop je eigenlijk af en toe op een stelling waar je het oneens mee kan zijn. Dat gaat niet op voor deze stelling. Ik vind evident dat de universiteit, als ik kijk naar de geschiedenis, altijd een unieke plaats gehad heeft sinds haar ontstaan, vandaag die unieke plaats heeft. En ik hoop dat ze die behoudt, maar ik hoop ook dat we dat behouden en dat uniek blijven, die uniciteit binnen die samenleving behouden, dat we dat niet als een vanzelfsprekendheid beginnen zien. Want dat is absoluut niet vanzelfsprekend. Voor mij is de universiteit absoluut een unieke plaats in de samenleving. De plaats waar eigenlijk betrouwbare expertise moet uitgroeien. Maar er zit in die zin wel iets contradictorisch in de stelling.
Een unieke plaats in de samenleving impliceert voor mij ook dat we vanuit onze expertise spreken en die regel nooit verlaten. Lees in mijn programma het stukje over wetenschap laat zich niet vatten in 140 tekens en u weet wat ik bedoel. De vluchtigheid van communicatie, ook vanuit rectoren, ook vanuit wetenschappers op dit moment. De snelle opiniëring, de druk om los van evidentie en los van geduldige cumulatieve opbouw van kennis absoluut op de hype van de dag, op de opinie van het moment in te spelen en te reageren, dreigt onze unieke positie soms te compromitteren. Laat de experten terug experts zijn, laat ons geduld aanhouden in onze opiniëring, in onze standpunten. En dan ben ik het met de stelling van de rector ook voor de toekomst volledig eens. Derde korte reactie, een unieke plek in de samenleving, dan stel ik me wel altijd de vraag, welke samenleving? Spreken we regionaal, spreken we over Vlaanderen, spreken we nationaal, spreken we internationaal, spreken we mondiaal? Ik kom terug op mijn eerste punt, over internationalisering. En evident wil ik niet naar een soort internationaliseringsbeleid waarbij de universiteit gaat bepalen met welke partners faculteiten moeten samenwerken. Maar ik hoop wel op de nodige incentieven naar faculteiten om de deuren te openen wereldwijd. En die zijn er nooit gekomen. En incentieven klinkt weer economisch, en die commentaar zal ik dan direct krijgen. Maar het gaat over uitnodigen. Uitnodigen van opleidingen en faculteiten om niet alleen die unieke positie in onze lokale samenleving op te nemen, maar ook mondiaal, ook met ons onderzoek. Ik kom nog heel even terug, en dan stop ik met mijn tussenkomst. Ik kom even terug op wat ik daarnet gezegd heb, van er is één gevaarlijk punt en dat is dat we die unieke positie als vanzelfsprekend gaan blijven beschouwen. Kijk naar onderzoek vandaag de dag. En dat is voor alle duidelijkheid geen kritiek op het standpunt van Rick of wat hij daar rond gezegd heeft. Het kennismonopolie zijn we als universiteit al lang kwijt. En dat is op zich niet erg. Onderzoek is meer en meer een soort ruime gemeenschap geworden, maar momenteel nog wel met een universiteit in de centrale positie, als een centrale spil. Dat model bewaken is lang niet evident. Kijk naar Vlaanderen, wat er groeit met VEB, met FITO, schitterende instellingen. Kijk wat er binnen ons milieu gebeurt met nationale banken, centrale banken en het onderzoek dat daar uitgebouwd wordt. En je ziet dat het absoluut niet zo evident is om daar aan het stuur te blijven zitten. En daar deel ik absoluut de mening, wij moeten aan dat stuur blijven zitten. Ik wil ook de link heel kort maken met het belang van integriteit. Een betrouwbare institutie blijven op het vlak van kennis, kennisgeneratie, kennisverspreiding, veronderstelt dat we dat op een heel geloofwaardige manier blijven doen. Ik ben daar momenteel eigenlijk relatief gerust in. Ik vind ook dat we wel inzetten om dat een stukje te blijven garanderen in de toekomst. Maar laat ons dat debat ook niet vergeten hierin. De betrouwbare instelling, in onafhankelijkheid ten aanzien van de maatschappij, vereist integere wetenschap. En als we dat niet koesteren en tot in het kleinste detail, tot in de verre toekomst blijven verzorgen, dan zal die vanzelfsprekendheid in gevaar komen. Tot daar mijn korte tussenkomst. Uiteraard, kort. Wel, ik denk dat een groot verschil, want we moeten die verschillen toch zoeken, duidelijk, tussen ons twee, erin zit dat Luc vindt dat de universitair vooral als expert spreekt, vanuit zijn vakgebied. Nu, ik vind dat een universitair twee taken heeft, de expert zijn en ook de intellectueel. Dat is een tweede punt. En dat zit ook perfect in onze onderwijsvisie, de disciplinary future self. Aan de ene kant heb je de beroepsvorming die oké moet zijn. Hè. Dus bijvoorbeeld een tandarts moet in staat zijn om met een boor in de hand de juiste kies aan te boren in plaats van het belemmende weefsel wat door het publiek slechts matig wordt geapprecieerd. Maar tegelijkertijd is er ook de vorming van de hele persoon, iemand die de regie van zijn leven in handen neemt. En daar, vind ik, heeft de universiteit ook een taak. Natuurlijk is dat meer glad ijs. En soms zal daar al eens iemand een stelling verdedigen waarover je zegt, hoe kan dat nu? En je zou kunnen zeggen, hoe is het bijvoorbeeld mogelijk dat een viroloog zoveel over Palestina spreekt? Wel, ik ben daar ongelooflijk blij om.
Ik ben er blij omdat de mensen de moed hebben om zich buiten hun comfortzone te wagen, daar misschien af en toe een betwistbare uitspraak te doen en ook dan zal ik hen heel sterk verdedigen en beschermen, vooral wanneer ik het met hen niet eens ben. We moeten die moed en die lef hebben om ook buiten het vertrouwde terrein te gaan. Wie anders gaat het intellectuele debat voeren in dit land als het niet de universitairen zijn? Laten we dat over aan enkel journalisten, kunstenaars, terwijl wij enerzijds expertise hebben en anderzijds breed hebben leren nadenken. Laten we de moed hebben om ons af en toe te vergissen. In de stijl van Piet de Zomer vroeger, de vrijheid om te dwalen. Als je geen risico neemt, als je altijd op safe speelt, enkel vanuit je eigen kennis, ben je voor de samenleving ook niet aantrekkelijk. Je moet soms moedig durven zijn, visie durven hebben, verder durven gaan, risico nemen. Je eventueel verontschuldigen wanneer je in een tweet van 140 tekens 2D-T-fouten hebt gemaakt of iets crazy hebt gezegd. Moet ook kunnen, maar beter dat dan het risicoloze bestaan. Eigenlijk is het zo dat voorzichtigheid gevaarlijk is. We moeten durf hebben. De samenleving heeft behoefte aan mensen die hun nek durven uit te steken om de grote waarden van de democratie, van het klimaat, van de mensheid veilig te stellen. En die twee taken zijn belangrijk. Alleen dan kan de universiteit werkelijk een lichtend pad zijn. Dus er vallen hier grote woorden, klimaat, migratie, democratie. We moeten durf hebben om daar een rol in te spelen, in dat maatschappelijk debat, misschien zelfs een voorbeeldrol spelen. Maar welke concrete initiatieven, welke concrete eisen zijn er daarvoor voor onderzoekers, voor de universiteit, om daaraan deel te nemen? Hoe ziet u dat? Eisen. Welke rol ziet u daar effectief de onderzoekers in spelen of de universiteit in spelen in deelname aan dat debat, die voorbeeldrol spelen? Wel, ik vind dat een deel van onze opdracht. Hè. Je hebt onderwijs, onderzoek en dienstverlening. Nu ben ik de laatste om te zeggen dat iedereen zich plotseling gewonnen, verloren in de publieke discussie moet storten, dat hij in kranten of weekbladen moet gaan schrijven, dat hij op de televisie moet verschijnen. Ik beweer niet dat iedereen dat moet doen. Er zijn ook andere vormen van dienstverlening die zeer zinvol zijn. Gaande inderdaad van werk in de kliniek, daar zijn wij fantastisch in. Dat is ook heel belangrijk voor de samenleving in haar geheel, dat dat gebeurt. Valorisatie, daar kunnen wij trekkers zijn en zo verder. Maar het maatschappelijk debat voor de universiteit in haar geheel, daarom niet voor elk individu, is er wel degelijk en is van groot belang. Ik vind de universiteit heeft daarin een rol te spelen. En je merkt ook dat daar een profielwijziging aan de hand is in universiteiten, bijvoorbeeld in Vlaanderen, maar ook in het buitenland, waar rectoren ook zeggen, kijk, we hebben die rol te spelen. Recent verkozen rectoren hier in Vlaanderen, zoals collega Caroline Pauwels en Herman van Goethem, doen dat ook. Proberen niet zozeer managers te zijn. Ze hebben net als wij waarschijnlijk een heel goede algemeen beheerder, maar willen ook inspirerend werken voor de samenleving in haar geheel. Dat is het nieuwe profiel. Wie anders kan dat geloofwaardiger spelen dan wij? En natuurlijk lukt soms met een risico, af en toe een uitschuiver, spijtig dan. Ik denk dat het beter is af en toe een uitschuiver te maken dan absoluut te verhinderen dat je er een kunt maken. Dan komt het tot een te gepolijste universiteit die op veilig speelt en die uiteindelijk voor de samenleving weinig kan betekenen. Want wie geen enkel risico neemt, zorgt ook niet voor de verrassing die een eye-opener kan zijn voor een breed publiek. Ik wil mijn reactie toch wel even kaderen in de zin dat ik eigenlijk niet pleit voor voorzichtigheid, maar wel voor geduld. En geduldige opbouw van expertise. Voorzichtig ben ik eigenlijk zelf helemaal niet. Ik stel mijn expertise zelf ter beschikking. Ik zoek de beleidskringen op en ik ga in heel wat fora in heel intensieve dialoog met hen. Ik doe dat een stuk vanuit mijn onderzoek rond het heel complexe dossier van duaal leren dat we proberen te implementeren in het middelbaar onderwijs. Ik doe dat als lid van de Hoge Raad voor de Werkgelegenheid in een heel moeilijk debat met de verschillende regio's, de verschillende gewesten, in een federaal bijzonder complex land en waar ik toch probeer voortdurend vanuit onderzoek beleid te inspireren en te informeren. Dat is niet voorzichtig. Wat ik wel belangrijk vind, is geduld en consolideren van expertise waar het kan en waar het moet. Ik vind dat wij soms wat over elkaar heen vallen in standpunten rond belangrijke maatschappelijke dossiers. Denk aan de hervorming in middelbaar onderwijs, om één voorbeeld te geven. Maar er zijn vele dossiers. Terwijl ik denk dat we iets meer geduld moeten hebben in het formuleren, in het echt
uitwerken van geen gemeenschappelijk standpunt, want het hoeft voor mij geen eenheidsworst te worden. Hè. Het is een kwestie van vanuit verschillende perspectieven rond een bepaald dossier de voor- en de nadelen van keuzes te kunnen verduidelijken, maar altijd wel vanuit evidentie en vanuit wetenschappelijk onderzoek. Op het moment dat we die expertrol, en ik hou toch wel vast aan die term van expert, en dat houdt voor mij de intellectuele dimensie absoluut in. Op het moment dat we daarop toegeven, niet volop inzetten op het versterken van die kennisbasis via replicatieonderzoek, via dialoog binnen die universiteiten met andere universiteiten, dan zijn we onze unieke rol eigenlijk niet meer volwaardig aan het opnemen. Hier wil ik toch op reageren, want de hervorming van het middelbaar onderwijs vind ik nu juist een heel belangrijk punt. Waarom? Dat vindt op een bepaald moment plaats. Er is een momentum, ook politiek. De vorige regering was daar al een tijd mee bezig, deze ook. Dat is iets waar wij ons als universiteit absoluut moeten mee bemoeien. Waarom? Tuurlijk. Omdat juist het middelbaar onderwijs, dan heb ik het over het leerplichtonderwijs, maar ook daarvoor het kleuteronderwijs, al bepalend kunnen zijn voor mensen met een taalachterstand en kunnen maken dat ze later niet aan de universiteit terechtkomen. Ik heb ook in de politiek gezeten. Ik hoop dat de meesten onder u die ongelukkige episode uit mijn bestaan vergeten zijn. Maar ik heb daar minstens uit geleerd hoe politici werken. Lange tijd gebeurt er bijna niks. Zit men te wachten op experts. En dan plotseling gebeurt het. En dan moeten wij daar staan. Opkomend ook voor de volgende generatie. Als we dan zeggen, we gaan druk naar consensus zoeken met andere universiteiten en andere experts. Soms moet je zeggen, hier spreken we voor de toekomst van onze jeugd. Zijn we daarin soms te voorzichtig? Hebben we daar kansen gemist? Bijvoorbeeld de hervorming van het secundair onderwijs, maar ook die andere grote problemen, prangende problemen, klimaatproblematiek, migratie. Missen we daar kansen of staan we daar op de juiste plaats in het debat? Ja, kansen missen is des levens. En je mist voortdurend kansen en je grijpt er andere. En ik vind dat we globaal genomen onze rol als universiteit wel spelen, hoor. Absoluut. Ja. Ik vind maatschappelijk-sociaal engagement vanuit dat onderzoek onwaarschijnlijk belangrijk. Ik vind het ook heel belangrijk dat we in de toekomst nog iets meer de stap durven zetten in de richting van wat ik dan gemakshalve probleemgestuurd onderzoek, bijna non-disciplinair onderzoek. Niet voor alle disciplines even relevant en even makkelijk. Ik denk aan de basiswetenschappen. Maar ik denk aan de grote uitdagingen van deze tijd, klimaatverandering, armoede, radicalisering, en ik kan de lijst heel lang maken. Dat zijn eigenlijk thema's waar we af en toe niet sturend en zeker niet top-down, maar wel moeten zorgen dat we de disciplines die daar een relevante uitspraak kunnen over doen, makkelijker samenbrengen. Dat we iets meer, waar ik de term teen science voor gebruik in het programma, zorg dat we meer die verschillende invalshoeken samenbrengen in het zoeken naar, ja, met wat meer geduld dan wellicht, want dat doe je niet met een tweet of dat doe je niet met een opiniestuk de volgende dag in de krant. En die opiniëring vind ik heel belangrijk, dat is het punt niet. Maar geduld aanleggen om die maatschappij vanuit uw expertise, gedeelde expertise, over de disciplinaire grenzen heen, duurzame antwoorden te geven. Daar moet ik toch echt nog even op antwoorden. Ik ben het daar Ik had niet anders verwacht. Ik ben het natuurlijk eens met de gedachte dat we dat duurzamer moeten doen. Maar soms moet je ook bliksemsnel reageren. Ik heb bijvoorbeeld in een tweet van 140 tekens gereageerd op de wijzigende contingentering die er aan het aankomen was voor artsen in Vlaanderen en Wallonië, wat een federale materie blijft en waar we akkoord moeten mee gaan. Omdat ik dat gedaan heb en daardoor zijn alle politici ook gevolgd en hebben ook gezegd, dit kan niet. Dat moet je ook doen. Wij moeten natuurlijk langdurig denken en in rust en geduld nadenken. Dat is één punt. Maar het andere punt is onmiddellijke actie om onze studenten te verdedigen. En ik wil niet uitpakken met dat resultaat, maar als ik dat niet gedaan had, was de situatie nu wellicht anders geweest. En dat is ook iets wat we altijd moeten doen. En dan moet je snel reageren, springen, risico lopen, misschien tegen kritiek kunnen, maar dat hoort absoluut bij de taak van een rector. Mag ik er kort op reageren? Uiteraard. Het is geen kwestie van daarmee uit te pakken, Rick. Ik wil je zelfs voor feliciteren. Ja? 140 tekens. Hè? 140 tekens. Maar we mogen geen verwarring creëren tussen bestuur en een bestuursactie en wetenschap en onderzoeksinput in de maatschappij. Evident moet je op dat moment, dat is je rol als verantwoordelijke, een stuk de stuurman van die universiteit. Dat is bijsturend. Dat is bijsturend in een bestuurskader op een bepaald moment dat vorm krijgt op overheidsniveau. Evident moet je daar heel snel schakelen, maar dat vind ik toch iets anders dan vanuit uw expertise en onderzoek
duurzame oplossingen proberen uit te werken voor de uitdagingen van deze tijd. Komen die snelle of iets voorzichtige reacties dan als eerste persoon vanuit de rector van de universiteit het gezicht? Of moeten andere stemmen, onderzoekers, vaker dat gezicht van de universiteit worden? Wel, ik denk dat er een heel belangrijk verschil is tussen ons beiden en dat mag er zijn. Dat is de keuze waar u voor staat. Ja. Ik denk dat ik inderdaad bij een soort rector zou zijn die misschien iets minder snel zou reageren, maar die wel heel snel zou schakelen om de experten rond een bepaald thema rondom mij te krijgen. En te zorgen dat je eigenlijk een standpunt inneemt vanuit de instelling, maar dat wel gevoed is, in de mate van het mogelijke, door de experten die je hebt in je faculteiten, departementen, je onderzoekscentra. Ja. Dat vergt misschien iets meer tijd. Dat is een reactie die je niet kan geven binnen een dag. Maar laat ons die rijkdom, net datgene waar we goed in zijn, die talenten die we daar hebben, laat ons die toch maximaal inzetten. En dat niet alleen laten vormgeven door een rector. Dat is een collectieve opdracht. Maar waar je als rector wel, als ambassadeur natuurlijk, een veel groter gewicht kan geven aan die boodschap. Ja, absoluut. Nu, ik vraag niet beter dan dat al onze mensen aan het maatschappelijk debat zouden deelnemen. We hebben bijvoorbeeld de maatschappijprijs ingesteld voor mensen die bijvoorbeeld, zoals André de Koster, met het berekenen van de financiële gevolgen van de verkiezingsplannen bij de federale verkiezingen, dat zou ook trouwens ook over uw plan mogen berekend worden. Dat zou interessant zijn, dat zijn dingen waar we absoluut moeite willen voor doen om dat te promoten. Maar dat is één punt. Ik heb altijd mensen gestimuleerd om aan het debat deel te nemen, maar ik wil ook zelf de rol kunnen blijven spelen als intellectueel, die ik vroeger ook altijd heb gespeeld. Ik was al columnist voor de Standaard voor ik in de politiek ging. Ik heb me altijd over brede maatschappelijke onderwerpen uitgelaten. Ik vind ook vandaag, als het bijvoorbeeld gaat over de toekomst van de democratie, het populisme en zo verder, waarom zou ik dan niet mogen met andere mensen zoals Howard Goodman of Herman van Rompuy in gesprek mogen treden? Dat is een rol die wij te spelen hebben. En ik vind dat we die moeten opnemen. Het is ook een morele rol. Het is te makkelijk om te zeggen, ja, hier moeten we het overlaten aan experts. Politici zijn ook altijd geen vakexperts, worden wel gesteund en gestuurd voor het stuk door die mensen, maar hebben ook de moed om zelf standpunt in te nemen. Ik vind dikwijls dat universitairen eigenlijk te lang terugdeinzen om de grote kennis die ze hebben, op zowel expertvlak als intellectueel vlak, te durven delen met anderen. Laten we niet bang zijn om af en toe eens af te gaan. Dat is niet erg. Niet spreken is erger. Non possumus non loqui is een oud gezegde dat zijn kracht volledig behoudt. Oké, dan kunnen we hier bij deze stelling ook afsluiten. Dan zijn we gekomen aan een kort intermezzo. Kunnen jullie heel even de benen strekken en nog iets drinken? Terwijl Hans, denk ik, een intermezzo brengt over rector zijn. Hans de Meij is student aan de faculteit Wijsbegeerte van onze universiteit en heeft ondertussen al 2 jaar op rij het interfacultaire welsprekendheidstoernooi gewonnen, georganiseerd door VRG. Ik denk dat er niet meer inleiding nodig is op iemand die zijn visie op het rectorschap komt delen met ons. Goedenavond, dames en heren, jongens en meisjes, transgenders, non-binairen en Riek Torfs. Toen men mij vroeg om hier een woord te komen zeggen, toen dacht ik onmiddellijk, yes, dit is mijn kans om ook mijn kandidatuur voor het rectorschap te stellen. Want uiteraard wil ik rector worden. Laat me zeggen dat ik verleid was door die illustere verleidster, die misschien wel altijd de Achilleshiel en het opium voor de hele humane wetenschappen zal zijn, namelijk werkgelegenheid. Dus toen ik dacht dat er een jobaanbieding was bij de KU Leuven, dacht ik, dit is mijn kans. Maar zulke beslissingen worden natuurlijk best niet zomaar genomen. Dat is een belangrijke beslissing. Een beslissing met een grote impact voor mijn leven. En als ik verkozen word, al jullie levens. En zoals de meeste mensen wel doen als ze voor een heel grote beslissing staan, ging ik op zoek naar wijsheid.
Ik ging op zoek naar mijn orakel. Ja, ik heb een orakel. Ik heb een orakel van wijsheid die mij steeds door mijn leven kan helpen. En ik ging naar haar toe en ik knielde in haar tempel. En ik keek naar haar op en ik zei: Mama, ik wil rector worden. En mijn mama zei met de wijsheid die haar kenmerkt: Is uw kamer al proper? En ik zei ja. En zij zei met een ingetogen wijsheid, met een sereniteit die weinig mensen hier haar zouden nadoen, zei ze: Pak dan een dino-koek. En mijn mama had gelijk. Want wat weet ik over rector zijn? Het is een vraag die ik niet kan beantwoorden omdat er een vraag aan vooraf gaat. Namelijk, wat is een universiteit? En ik ben daarover beginnen nadenken. En historici zullen u vertellen dat de universiteit ontstaat in de middeleeuwen. En hoewel het waar is dat het lichaam, de gebouwen en het hart van de universiteit daar ontstaat, is haar ziel ouder. De ziel van de universiteit ontstaat in Griekenland, in het ideaal van de theoria. De theoria is een ideaal dat daar ontstond en dat betekent kennis omwille van de kennis. En dat is een bijzonder uniek moment in de geschiedenis. Want daarvoor was de kennis van vele maatschappijen enorm ver gevorderd. Ze kenden irrigatie, ze konden het astronomisch jaar tot op verschillende cijfers na de komma uitrekenen. Ze konden geweldige gebouwen neerzetten, maar op een gegeven moment stagneerde die kennis. Omdat ze in al hun behoeften konden voldoen. Er werd geen nieuw onderzoek meer gedaan. Ze waren klaar. En in Griekenland ontstaat dan het ideaal van de theoria. Van de kennis die niet stopt, van de kennis die verder blijft gaan, omdat ze primair niet tot doel heeft het gemakkelijk maken van ons leven of een verhoogd comfort, maar het zoeken naar waarheid. En dat is de ziel van een universiteit. Een zoektocht naar waarheid. Naar betekenis, naar de wereld, naar ons en onze plaats in die wereld. Maar dat ideaal van de theoria, dat tot op de dag van vandaag bewaard is gebleven, is momenteel onder dreiging. Deels daarvan is de tijdsgeest. In onze multiculturele samenleving zijn we zo bang geworden voor conflicten dat we de publieke ruimte neutraal hebben gemaakt. We hebben alle persoonlijke uitingen van geloof, alle persoonlijke uitingen van sterke meningen, van politieke meningen verbannen naar de plaats van de privé. Discussiëren, sterke meningsverschillen zijn voor binnenshuis. De publieke ruimte is neutraal. En met die neutraliteit is er in onze tijd een enorm relativisme opgekomen. We zetten verschillende meningen naast elkaar in plaats van diep de discussie aan te gaan. Lyotard noemde onze tijd het einde van de grote verhalen, omdat we er niet meer in geloven. Weber spreekt over de onttovering van de wereld, over een meer mechanisch wereldbeeld waarin we misschien minder durven dromen. En dat is wat ik denk dat onze tijd kenmerkt. Een einde van dromen. Wij hebben ons vermogen om echt te geloven in vooruitgang en echt te geloven in grote idealen geofferd op het altaar van de kwantificeerbaarheid. Van het nut. Van wat we kunnen meten en uitrekenen. En waarde is mooi, maar waarde is privé. We zitten allemaal in een utilitaristische logica. In een logica die gekenmerkt wordt door het enkel denken in nut, door het enkel denken in praktische realiseerbaarheid. En ik denk niet dat dat juist is.
Mama. Ik zei dat tegen mijn mama, allemaal. En mijn mama keek naar mij en ze zei, jongen, je bent een idealist. En ik zei, misschien ben ik een idealist, mama. Maar als mijn vuur voor de toekomst, als mijn passie voor waarheid, voor een universiteit, waar het zoeken naar waarheid en waar waarheid en niet nut het meest vooruitstrevende is, hetgeen waar we uiteindelijk alles aan opdragen en allemaal naar streven, als dat idealisme is, dan omarm ik mijn idealisme met een enthousiasme. Want dan is het voor mij de enige manier om te leven. En mijn mama sprak toen, na even in mijn ogen gekeken te hebben, sprak toen een zin, een credo, dat we allemaal wel eens gehoord hebben en ons op verschillende momenten in ons leven misschien zelfs ontroerd heeft. Mij in ieder geval toen wel. Ze keek me aan en ze zei, speak the truth, even if your voice trembles. En als ik denk over een universiteit en ik denk over wat een rector is voor mij, dan denk ik daaraan. Aan iemand die weet dat waarheid het hoogste is en dat we heel het nutsdenken misschien achterwege moeten laten en gaan voor het maatschappelijk debat. Voor mij is een rector geen kapitein van een schip, geen vader van een gezin, maar een vaandeldrager. Iemand die begrijpt wat de betekenis en de uitdaging van een universiteit in deze tijd is. Zoeken naar waarheid, ontwikkelen van kennis, ontwikkelen van betekenis. Proberen de wereld beter te maken. Hoe cliché het ook klinkt. Dat is mijn rector. Dat is mijn universiteit. En dat is mijn mama. Kom gerust terug aan tafel. Staan jullie... Staat uw elektronica terug aan? Ja. Zo hebben we toch voor een minimum aan rust en tegelijk een minimum aan fysieke activiteit voor onze kandidaten kunnen zorgen. Zoals jullie zien is er in ons vertegenwoordigerspanel 1 iemand gewisseld. Emma Moorman is er komen bijzitten. Zij is mandataris in de Onderwijsraad voor Studentenraad KU Leuven en zal indien nodig haar expertise inbrengen in het gesprek. Oké, we zijn hier terug geraakt. We gaan er terug wat schwung in brengen. We gaan een beetje sneller gaan. Het is donderdagavond. Jij zet hem al. Ik doe mijn best. Het is donderdagavond. Ik weet dat u daarna nog andere plannen heeft. Traditioneel is dat zo die donderdag. Dus u hebt weer elk een stelling. We beginnen weer met professor Sels. Luc, heb ik het toch nog een beetje moeilijk mee. Serieus? Ja, maar aan de andere kant ook hoor. Ik ben niet bevoordeeld. Zeg tegen mij maar George bijvoorbeeld. Ja. Dat kan geregeld worden. U hebt het toneel. Goed. Ja. KU Leuven vormt Studenten voor het Leven. Daar staan er 3 puntjes. En vormt zichzelf voor de volgende 4 jaar is dan het vervolg dat ik niet op de slide in diezelfde box kreeg. Te lang. Waarom deze stelling? Wel, ik zag de stellingen van de rector en gezien hij geen stellingen aanreikt waar ik het oneens mee kan zijn, heb ik er zelf maar één geformuleerd waar ik het oneens mee kan zijn.
Niet met het eerste deel dat u hier wel op de slide ziet, maar wel met het tweede deel. Vormt zichzelf voor de volgende 4 jaar. Omdat ik vind dat wij momenteel binnen KU Leuven er niet altijd even goed in slagen om na te denken over de uitdagingen, een verschrikkelijk woord op zich, maar ik vind niet direct een alternatief. De werven, nog een erger woord, maar ik vind ook niet meteen een alternatief. De noodzakelijke plannen voor de toekomst om het punt dat er straks aangehaald is, onze unieke positie te verwezenlijken en om die te garanderen. En ik wil kort enkele punten aanhalen. Ik vind, en er is er straks nogal laconiek gesproken over mijn rol binnen de academische raad, ik wil me daar toch wel van distancieren. Maar ik vind wel, en dat is los van deze rector en deze bestuursploeg, een langere ervaring in de academische raad gedurende de laatste 9 jaar, niet alleen in de academische raad, maar ook daarbuiten, dat we heel moeilijk in staat zijn om onze eigen structuren kritisch te herdenken. En dat is belangrijk in een verkiezingsmodel, in een collegiaal bestuurde universiteit, dat we dat wel doen. Want anders blijven we altijd het short-termism, het korte termijn denken, op een termijn van 4 jaar als standaard, als eikpunt gebruiken. We moeten verder kijken. We moeten naar die toekomst kijken. Ik heb een voorstel gedaan in het programma dat inderdaad qua vorm, qua inhoud, qua concreet format absoluut nog niet voldragen is, maar waar ik wel in geloof, en dat is van die academische raad op zich, die toch echt wel elke vergadering opnieuw een drukke agenda heeft met de problemen van de dag, te laten flankeren door een forum dat wat meer op de lange termijn kan denken. Ik heb in het begin van mijn eerste tussenkomst al verwezen naar University College London, een van de universiteiten waar ik altijd graag naar kijk hoe ze zaken aanpakken. University College London heeft in 2014 een plan voor 2034 ontwikkeld. Is dat verstandig? Is dat nodig? Wel, het laat u tenminste toe om los van de waan van de dag en los van de problemen van de dag te gaan nadenken op een wat meer bevrijdende manier, op een wat meer verbindende manier over hoe je dezelfde problemen op een andere manier in de toekomst kan aanpakken. Zonder directe implicaties voor mensen, maar wel met het oog op continuïteit, groei en bloei van uw instelling. Dat is voor mij verder kijken dan 4 jaar. Ik heb hier een aantal thema's opgezet die die agenda kunnen vullen. Ik pleit in mijn programma heel uitdrukkelijk voor een directe link en een vermelding in onze opdrachtverklaring, een verruiming met die opdrachtverklaring, met de duurzame ontwikkelingsdoelstellingen die de lidstaten, de landen, de leden van de Verenigde Naties overeengekomen zijn. Ons mee inschrijven in die duurzame ontwikkelingsdoelstellingen, die toch wel utopisch klinken, maar dat vind ik net de meerwaarde ervan. Echt een manier om deze universiteit niet alleen over haar eigen toekomst te laten nadenken, maar ook in te schrijven in de toekomst van de samenleving en eigenlijk de toekomst van jullie. En nu denk ik vooral aan de studenten in de zaal. Ja. Dat is u inschrijven in de toekomst, verder dan de volgende 4 jaar. Om de punten concreet te maken, laat mij er 1 uithalen, een domein dat in Vlaanderen, in België, absoluut een te ontginnen domein is binnen de universiteiten. We hebben veel in permanente vorming. Maar hebben we een plan, een model, een aanpak om onze maatschappij, onze economie, onze samenleving verder te helpen in het echte levenslang leren? Ik betwijfel het. En dat is nogmaals geen kritiek. Dit is een debat dat we moeten aangaan met de overheid. Ik ben 50 geworden recent. Misschien denkt u nu van, daarom heeft hij zich kandidaat gesteld. Een soort verlaten midlife-crisis. Op zoek naar een nieuw plan. Het heeft daar weinig mee te maken. Maar 50 vandaag de dag is toch al redelijk ver in de loopbaan. Hoewel voel ik mij nog best jong. Ja. Maar kijk naar de debatten die in sommige landen lopen. Duitsland maakt momenteel al zijn plannen over de loopbaan met een pensioenleeftijd van 69 jaar in gedachten. Zweden werkt aan een model van een pensioenleeftijd op 75. Ik hoop dat het er niet direct komt, al blijf ik met plezier nog vele jaren werken. 50 wordt mid-career voor jullie. En dan is de vraag van, moeten we die universiteiten met die unieke positie, waar ik het volledig eens mee ben,
Moeten we die niet in debat met de overheid gaan inschrijven in dat plan levenslang leren? Ik kijk heel graag met heel veel bewondering wat Californië op dat vlak doet. Ik wijd er ook kort over uit in het programma. De zogenaamde extensions. Berkeley, UCLA en andere universiteiten in Californië hebben momenteel meer inschrijvingen vanuit hun systemen in levenslang leren dan via initieel onderwijs. De maatschappij zal het nodig hebben. Dat vraagt financiering. De Vlaamse overheid voert momenteel dat debat over de toekomst van levenslang leren. De universiteiten staan daar momenteel niet op de agenda in dat debat. Uw laatste minuut gaat... Ja, dat is perfect. Omdat ik bij mijn laatste punt kom. Ja. Het is eigenlijk een verlengstuk van het voorgaande. Forum Studenten voor het Leven denkt op de wat langere termijn. Ik heb hier gewoon 3 covers opgezet van rapporten die eigenlijk vrij recent uitgekomen zijn. Die klinken heel arbeidsmarktachtig. Hè? Education for Life and Work, Science Education and 21st Century Skills en zo verder. Dit zijn rapporten van de Amerikaanse National Research Council in opdrachten van de universiteiten. Nadenken over niet zozeer wat zijn de leerplannen van vandaag en wat zijn de opleidingsdoelstellingen van vandaag en wat moeten in onze curricula op dit moment, op het vlak van intellectuele rijkdom, op het vlak van voorbereiding voor de arbeidsmarkt, wat daarbij hoort, op het vlak van onderzoeksgedreven onderwijs absoluut bijbrengen, maar ook wat zullen de behoeften zijn binnen 10 jaar, binnen 15 jaar, binnen 20 jaar. Staat dit op de agenda van onze POC's op dit moment? Ik denk het niet, of althans veel te weinig. Een reactie? Wel, ik denk dat dit een interessant voorbeeld is. Hoort u mij nog? Nee, het is uit... Ja. Ik richt mij tot Luc. Nee, ik denk dat dit een interessant voorbeeld is van hoe Luc eigenlijk denkt en waar hij sterk in is. Je merkt hier 2 aspecten. Enerzijds hecht hij veel aandacht aan allerlei structuurhervormingen. Hij had het daar over de academische raad. Anderzijds is hij een man van de plannen die moeten worden uitgerold. En ik heb daar zelf soms toch problemen mee. Daarmee bedoel ik het volgende. Natuurlijk ben ik ook een voorstander van die doelstellingen van de VN, van die 17. Ik zie daar nogthans 1 zwak punt in. Geen zinnig mens kan daar tegen zijn. En daarom zijn ze natuurlijk ook aangenomen in een forum zoals de Verenigde Naties, waar je zit met een heel grote politieke consensus die moet worden gezocht. En dan heb je iets wat prachtig past. Nu, ik ben ook bereid om daar graag aan verder te werken. En wij moeten dat doen met onze mensen van duurzaamheid, met de IRO, met de Senaat. Allemaal goed en wel, maar laten we niet vergeten dat dit uiteindelijk een politiek compromis is dat wij dan gaan mee opvolgen. We moeten, denk ik, vernieuwender durven zijn en meer vertrouwen hebben in de diversiteit die van onderuit opborrelt. Plannen, 5-jarenplannen, 2037, 2040, fijne jaren, tegen dan ga ik tot mijn volle maturiteit zijn gekomen, ik verwacht er veel van. Maar dat is denk ik niet de wijze waarop je uiteindelijk een vitale universiteit vormgeeft. Ik denk dan vaak aan een beeld van Harvey Cox. En Harvey Cox is een wat vergeten theoloog nu, die in de jaren 60 en 70 beroemd was. Maar 1 uitspraak van hem zal ik nooit vergeten. Hij zei op een gegeven moment, heel lang geleden, liepen er dinosaurussen en iguanodons rond op aarde. En iedereen dacht, daar gaat het van komen. Dat zijn sterke beesten, die zorgen voor de toekomst. Welnu, ze zijn allemaal gestorven. En waar is het leven uit voortgekomen? Uit kleine, minieme organismen in de marge, waar niemand iets van verwachtte. Daar geloof ik in. De universiteit heeft zoveel dynamiek en creativiteit dat het wel degelijk uit de marge kan komen. En wij moeten niet enkel doelstellingen onderschrijven, ons in een logica van de staat mee ontwikkelen, meegaan met, dat mogen we doen, moeten we doen, er zijn partnerships, maar wij kunnen meer doen dan dat. Wij kunnen verrassen, niet vanuit het bestuur, dat denk ik niet, dat moeten we ondersteunen, maar wij kunnen verrassen vanuit de basis, met de meest onverwachte, frisse, jonge ideeën. Als de universiteit echt toekomst heeft, is het niet omdat ze zich aanpast, een soort compliance-houding aanneemt tegenover de trends van de tijd,
maar omdat ze er nieuwe durft te ontdekken. Omdat ze dingen durft te zeggen die nu nog gevaarlijk klinken, maar later profetisch zullen blijken te zijn. Dat moeten we ook kunnen. Daarom heb ik een relatief belang dat ik hecht aan structuren. Met uw programma gaan we een paar jaar inderdaad bezig zijn met het herschrijven van programmaverklaringen, statutaire veranderingen. Dat zal veel werk kosten. We gaan komen tot nieuwe structuren die ook zullen betwist worden, omdat gewoon mensen sterker zijn, mooier en ongrijpbaarder dan gelijk welke structuur. Dus in die zin, structuren moeten goed functioneren. We moeten er ons toch bij neerleggen dat we niet alles onder controle kunnen houden. Dat de universiteit een netwerk is. Dat we de complexiteit moeten omarmen in plaats van haar te vluchten in al te duidelijke plannen die stringent dreigen te worden en de creativiteit misschien doden. De jongeren van vandaag en van morgen zullen blij zijn dat zij zelf de ruimte krijgen om in te vullen wat hun toekomst is. Dat is het denken dat een universiteit kenmerkt. Een overheid is daar altijd wat defensiever in, is zelden de instantie die de maatregelen op tijd neemt. Doorgaans volgt zij het evidente. En ik denk ook de Verenigde Naties, alle sympathie, belangrijk voor de wereldvrede, maar het filosofische poeier hebben ze niet uitgevonden. Wel een compromis waar we kunnen over nadenken en aan werken. Mijn pleidooi is er een voor een universiteit die absoluut creatief durft te zijn en gelooft meer in de mensen dan in structuren die het allemaal gaan redden. Oké, in die stelling zit KU Leuven vormt studenten voor het leven. Opvallend vind ik dat er weinig gezegd is over het moment dat ze effectief in deze aulas gevormd worden. Dus één belangrijke vraag. Elke student in deze zaal kent wel één of meerdere professoren die toch niet zo inspirerend, aanzettend zijn als ze zouden willen, die toch niet voldoende dat enthousiasme kunnen overbrengen voor de materie. En vandaar deze vraag. Vindt u dat elke professor die een uitstekende onderzoeker kan zijn, vindt u dat elke professor onderzoeker moet zijn, maar tegelijk ook voor de aula moet gaan staan? Ook al zijn er andere professoren die, of doctoraatstudenten, zo lopen er hier ook zeer goede rond blijkbaar. Wel, ik zie enig talent in u. Daar ging het uiteraard niet over. Vindt u dat elke professor ook les moet geven of kunnen alternatieven zeker ook volstaan, als die beter zijn? Is het, aan mij dat U mag beginnen. Wel, ik denk dat eigenlijk typisch is aan de academicus dat hij een totale persoon is die bezig is met onderzoek, onderwijs en dienstverlening. Dat is het profiel. Dat is ook een profiel dat we vragen in de bioschets die we hebben ingevoerd. Iedereen moet daar op 2 bladzijden, iedereen die hier solliciteert, schrijven waar hij vandaan komt, waar hij staat en waar hij naartoe wil met zijn 5 belangrijkste realisaties. Zoiets. En het is eigen aan de academicus dat hij bezig is met onderwijs, onderzoek en dienstverlening. Maar niet alle 3 per se in dezelfde mate. En niet op elk moment van zijn loopbaan in dezelfde mate. Je kunt overschakelen van onderwijs naar onderzoek en zo verder. En in onderwijs moet het ook niet hetzelfde type onderwijs zijn. Er zijn mensen die gemaakt zijn voor hoorcolleges, die dat op een begeesterende manier kunnen. Anderen zijn beter als begeleiders van thesissen of in seminaries. Dus laten we de mensen uitspelen op de terreinen waar ze sterk in zijn. Niemand moet volmaakt zijn. Dat is trouwens heel moeilijk. Het is eigen aan een academicus dat hij dat niet is. Maar ze verschijnen allemaal voor studenten. Wel, ik denk dat we ze moeilijk in de kast kunnen stoppen. Hè? Het is normaal ook dat ze hun expertise samen met studenten delen. En bij sommigen gaat dat eerder om een persoonlijke begeleiding gaan van doctoraatstudenten of anderen, of seminaries voor een heel beperkt publiek. En bij anderen is dat misschien voor aula spreken of nog andere werkvormen. Maar laten we toch ervoor zorgen, dat is de universiteit. Wij zijn geen onderzoekscentrum dat ook soms nog onderwijs aanbiedt. Het is zo dat uiteindelijk professoren ook ergens hun kennis delen met studenten, maar onder verschillende vormen. Gaat u akkoord? Mijn antwoord is ja. Maar nu moet u terug de vraag erbij bedenken bij dat antwoord wellicht. Dus ik vind dat die combinatie absoluut moet blijven gerealiseerd worden. Maar dat is een te gemakkelijk antwoord. Omdat je natuurlijk ook wel moet ergens de garantie inbouwen dat die beide rollen ook effectief kunnen opgenomen worden en op een waardevolle manier opgenomen kunnen worden. Ik denk dat de speelfunctie van de universiteit in de toekomst misschien zelfs nog meer, zeker even zozeer in het onderwijs te vinden is dan in het onderzoek.
Ik zie in mijn eigen domein, en dat verschil tussen disciplines, een positieve samenhang tussen onderzoekskwaliteit en onderwijskwaliteit. Ik vind als we opteren voor onderzoeksgedreven onderwijs, dat we absoluut er moeten voor zorgen dat onderzoekers voor auditoria staan. Maar ik vind ook, en daar zijn goede aanzetten toe gegeven, maar daar is het werk nog lang niet afgewerkt, dat we dan ook de studenten moeten kunnen garanties geven dat die kwaliteit er in dat auditorium of in andere onderwijsvormen is. Hoe gaan we die garanties geven? Hoe gaan we professoren ondersteunen? Hoe gaan we ze stimuleren om dat te Er is heel veel goed werk geleverd rond de werking van de beoordelingscommissies die de aanwervingen doen. Maar ik vind dat de focus op de eigenlijke kwaliteit van de aanwerving beter kan. Ik heb zelf in andere faculteiten als toegevoegd lid ook in beoordelingscommissies gezeten waar ik merk dat kandidaten het eigenlijk moeten stellen met een gesprek van 20 minuten, een half uur. En op die manier gescreend worden. Ik vind dat we de zogenaamde geshortliste kandidaten die dan finaal in aanmerking komen, een volledige dag op een campus moeten uitnodigen. Uitgebreid een seminarie moeten laten geven, liefst met studenten erbij of met doctoraatstudenten erbij, die ergens ook een eerste inschatting kunnen maken van de pedagogisch-didactische kwaliteit. En ik vind, en dat is veel makkelijker gezegd dan gedaan, dat wil ik er direct bij zeggen, dat we goed moeten nadenken over de opbouw van de loopbaan. Gefaseerd, startende docenten, startende hoofddocenten niet direct smoren met een te zware onderwijsopdracht. Stapsgewijs laten opbouwen en zorgen dat ze de ruimte krijgen, de tijd krijgen om te experimenteren met het onderwijs dat ze opnemen. Lang niet realistisch in alle faculteiten als je kijkt naar de capaciteit die beschikbaar is, maar een ongelooflijk belangrijk aandachtspunt. Denkt u daar hetzelfde over? Of zijn er nog andere maatregelen nodig om zoiets in te kaderen? Ik denk dat je ook heel sterk à la carte moet werken. Ik denk wel dat het eigen is aan de universiteit dat je onderwijs en onderzoek hebt en dienstverlening, en dat kan variëren. Je moet dat niet altijd 100% kunnen plannen van in het begin. Mensen moeten de kans krijgen ook zelf hun leven in handen te nemen en zich te heroriënteren. En er zijn ook grote verschillen dikwijls per faculteit. Wat mij bijvoorbeeld opvalt is, en dat is een structuur nu eenmaal, BOF-SAP-mandaten, komen meestal bij aanvang van de carrière van mensen. Dan doen ze veel onderzoek en geven ze weinig les. Dat kan dan gradueel vermeerderen. Nu, voor sommige disciplines is dat prachtig. Voor anderen, bijvoorbeeld in bepaalde sectoren van de exacte wetenschappen, waar onderzoekers op hun top zijn, als ze vrij jong zijn, daarna worden dat meer teamleiders. Maar andere disciplines, ik denk aan filosofie, geschiedenis, moet je veel kennis accumuleren en zou je misschien beter vooral beginnen te schrijven in het tweede deel van je carrière, bijvoorbeeld. En daar denk ik nog altijd, wij gaan dat niet bepalen hoe het moet. We moeten de faciliteiten bieden om mensen zelf keuzes te laten maken, samen, in groep en ook voor een deel individueel. En welke faciliteiten biedt KU Leuven dan, of zou ze nog bijkomend moeten bieden? Wel, buiten natuurlijk vorming op heel veel gebieden, is er ook afspreken binnen een groep van mensen hoe taken worden verdeeld. Ik denk bijvoorbeeld aan onze kliniek. Daar heb je onderzoek, onderwijs, kliniek zelf, wel laat dat per groep geregeld worden en faciliteer, iets waar we nu mee begonnen zijn, faciliteer ook de mogelijkheid om echt onderzoek te doen met zwevende rekeneenheden bijvoorbeeld. Wij moeten uiteindelijk ervoor zorgen dat we de omkadering bieden om onze mensen creatief te laten zijn. En als dan toch blijkt dat het niet haalbaar is, dat een professor niet functioneert voor de aula, moet er dan ook tegenopgetreden kunnen worden? Bijvoorbeeld op aangeven van studenten. Studenten vullen regelmatig docentenevaluaties in. Hoe moeten we daarmee mee omgaan? Ik vind absoluut dat we... Maar optreden klinkt nogal politieagentachtig en dat ben ik zelfs niet geweest als decaan. Ik vind dat we absoluut kwaliteit in die onderwijsopdracht moeten opvolgen en moeten in kaart brengen. De vraag is alleen, hebben we het juiste instrument op dit moment om dat te doen? En de vraag is ook, welke consequenties kennen we toe aan wat er aan resultaat uitkomt? Ja. Ik zie momenteel, als het dan toch gaat om de online studentenbevraging, dat faculteiten niet tevreden zijn, omdat ik als decaan bijvoorbeeld ook veel te lang moet wachten op de resultaten en al halfwege een academiejaar zit, vooraleer ik kan beginnen, nog zo'n verschrikkelijke term, remediëren. Ja. Ik zie dat docenten niet tevreden zijn en dat verschilt van faculteit tot faculteit, denk ik. Omdat ze het gevoel hebben dat tevredenheid gemeten wordt en geen onderwijskwaliteit.
Ik kan dat probleem vaststellen, dat is een moeilijke om op te lossen. Ja. Ik zie dat de studenten niet in alle faculteiten tevreden zijn omdat ze niet weten wat er met de resultaten gebeurt. Ja. Wij hebben binnen de faculteit vrij heldere afspraken en dat is op zich lastig, net omdat dat instrument waar je met werken absoluut niet volmaakt is. Maar we hebben heel duidelijke afspraken rond hoe kwaliteit, althans de kwaliteitsindicatoren die we hebben over het onderwijs, loopbaanbeslissingen mee beïnvloedt. Professoren bij ons weten zeer goed dat ze aan bepaalde minimale vereisten moeten voldoen, ook in de online studentenbevraging. Voor mij is dat de noodzakelijke grens die, denk ik, bijna vanzelfsprekend gehaald zou moeten worden, ja, om vervolgens stappen te kunnen zetten in die loopbaan. Maar nogmaals, ik zou gelukkiger zijn, zeker in mijn rol als decaan en dan verantwoordelijke in dat soort beslissingen, moest het instrument opgewaardeerd kunnen worden naar een meer waardevol instrument en een betere indicator. Ja, ik zou daar ook iets willen over zeggen, want dat is een belangrijk punt. Die online studentenbevraging, die moet wat mij betreft geactualiseerd worden. Die dateert nog uit de goede oude tijd. Dat was een van de eerste methoden die werden ontwikkeld om inderdaad docenten te evalueren. Sindsdien denken we anders over onderwijs. Meer waarderend, met een onderwijsportfolio dat mensen makkelijker kan laten promoveren op onderwijskwaliteit. Maar ook de bevraging zelf moet anders bekeken worden. Ze moet subtieler worden om te beginnen. Niet zomaar ja of nee aanvinken, compliance-houding heeft heel weinig zin. Bovendien valt ook op dat de respons vaak heel laag is, waardoor soms cijfers niet valide zijn. En daaruit blijkt ook wel dat de methode zelf niemand begeestert. Dikwijls wordt er dan, zoals het hoort, afgenomen na het examen en mensen kunnen dan nog enigszins onder invloed zijn van de resultaten die ze al daar hebben behaald. Er zijn een paar problemen. Ik ben meer een fan van een meer kwalitatieve bevraging, waarbij ook open vragen zijn, die stimulerend kunnen zijn voor de professoren, die ook het experimenteren niet afstraffen, want natuurlijk docenten die iets riskeren, komen misschien makkelijker in moeilijkheden als ze in het begin van die fase staan. En ik zou ook het durven opentrekken. Heel vaak hebben wij ook de gedachte, zelf ook, hè, wie waren onze goede proffen? Wel, vaak merken we dat pas 5 jaar later. Op het moment zelf vervloeken we hen voor de eisen die we opleggen, maar 5 jaar later zeggen we, dat was iemand. Wel nu, ik denk dat die bevraging ook dat longitudinale aspect moet in rekening brengen. En dan kunnen we in de sfeer van vertrouwen die we de laatste jaren hebben uitgewerkt, hier komen tot een verbetering van onderwijs, met inderdaad mensen die over elkaar praten en waar we dan ook, heel belangrijk, het AAP, BAP kunnen bij betrekken. Die bijvoorbeeld ook een mening kunnen hebben over hoe hun promotor hen heeft begeleid, maar in eenzelfde stimulerende, niet-repressieve omgeving. Wij hebben geen repressie nodig om tot resultaten te komen, maar vertrouwen. En de enkele onremedieerbare gevallen, daar zullen we dan wel een oplossing voor zoeken die menswaardig is en die dan misschien toch betekent dat ze geen aula van honderden mensen moeten toespreken. Dat kunnen we oplossen als grote universiteit. Oké, een korte afsluiter. U haalt aan dat de docentenevaluatie geactualiseerd moet worden, gemoderniseerd moet worden. Zijn er zo nog middelen van studentenparticipatie die jullie zien die geactualiseerd moeten worden? Dingen die waar jullie voor engageren om studenten meer inspraak te geven? Wel, ik wil studenten helemaal geen inspraak geven, maar medebestuur. En dat is een totaal andere configuratie. Dat is ook wat wij de voorbije jaren krachtig hebben gedaan. Dat betekent medebestuur in de formele gremia waar ze zitten, dat is evident, maar ook medebestuur in het aftoetsen van oplossingen, dialogaal, in gesprek, dat is onder andere bij Cobra gebeurd, over wat wij in de toekomst gaan doen. En ik wil daar ook blijvend voor opkomen, ook op het politieke vlak. Bijvoorbeeld wat we vandaag constateren is dat het oude model van inspraak, van mijn eigen studentenvertegenwoordigerstijd, nu nog helemaal overeind blijft op plekken, zoals de Vlaamse decretale regelgeving, waar we met VVS zitten, de Vereniging van Vlaamse Studenten, die nog altijd een extra kritiek kunnen leveren, nochtans vaak zwak vertegenwoordigd, ook als de instellingen zelf een consensus hebben bereikt. Wel, dat zijn dingen waar ik niet in geloof. Ik denk dat we moeten gaan naar werkelijk medebestuur, dat we erkennen en onderkennen,
ook zonder veel manieren om weg te lopen. Dus ik zie ook geen enkele reden waarom studenten zogezegd bij persoonlijke dossiers buiten zouden moeten gaan. Op sommige plekken gebeurt dat veel te gemakkelijk. Ik denk dat studenten misschien beter zijn in het bewaren van hun beroepsgeheim dan sommige andere mensen. Laten we ook daar vertrouwen in hebben. Ik geloof echt in studenten als volwaardige medebestuurders. En wie vertrouwen geeft, zal er krijgen. Ik ben daar nooit in ontgoocheld geweest tot nog toe. En dat is een stijl die we verder moeten zetten. Vaste studentenbestuurders op alle niveaus, dat horen we uiteraard graag. Maar het is bij mij een Hoe ziet u het? programmapunt om daar nog een stap verder in te gaan. Ook binnen het GBU. Maar er zit toch iemand binnen het Daar zit GBU? absoluut iemand, maar die neemt niet deel aan alle meetings, voor zover ik begrijp, van de studenten. Wel de GBU-meetings, maar Maar niet de strategische meetings of niet de conclaven. Maar Medebestuur is aan medebestuur. aan alle GBU-meetings neemt ze deel van het begin tot het einde. Er zijn inderdaad ook een aantal gesprekken soms met de vice-rector, maar daar zitten ook andere Ja, GBU-leden niet Dat is in. De functionaris zit daar op uitnodiging, heb ik me laten vertellen. Alsjeblieft? Zit daar op uitnodiging. Wel, in elk geval doet ze volwaardig mee en kan op alle punten tussenkomen als daar liever een ander statuut. Graag, de formele dingen zijn misschien ook belangrijk, maar vooral telt mee dat er inhoudelijk kan meegediscussieerd worden van de eerste tot de laatste minuut. In de 4 jaar GBU die ik heb meegemaakt, is de studentenvertegenwoordiger nooit voor iets anders dan een sanitaire stop naar buiten gegaan. Oké. Nog andere punten om af te sluiten? Wel, naast participatie en bestuur, wat ik een heel belangrijke derde component vind, is studenteninitiatief. En ik denk daar dat de studenten van de faculteit, die tot op vandaag de mijne nog is, ik bedoel niet in de zin van bezitten, ik bedoel als lid van die faculteit, ervan kunnen getuigen dat we daar heel erg op ingezet hebben. En ik ben eigenlijk ook wel fier, trouwens ook buiten de faculteit Economie en Bedrijfswetenschappen, wat daar in Leuven bloeit. En ik reis veel, ik bezoek veel andere universiteiten en we hebben hier toch wel iets, ja, uniek mag je niet zeggen, maar heel veel echt bottom-up initiatief van studenten, dat het extracurriculaire leven enorm verrijkt. Van student zijn veel meer maakt dan studeren alleen. En dat is een verschil met 5 jaar geleden, 10 jaar geleden, 15 jaar geleden. En ik wil je daarvoor complimenteren. Ja. Maar we moeten dat ook faciliteren. We moeten dat helpen, die initiatieven die groeien, helpen openbreken naar alle faculteiten. Ook naar andere campussen, wat een aandachtspunt is. Je kan het DNA van de KU Leuven niet op enkele jaren op alle campussen identiek maken. Dat moet ook geen mainstreaming zijn. Ja. Maar nadenken over hoe dat we datzelfde, ja, die graad van initiatief vanuit kringen, van verenigingen, vanuit faculteiten mee kunnen helpen stimuleren. Ik zou hier toch willen zeggen, kijk, ik heb grote bewondering voor uw faculteit en voor de studenten daar, maar de studenten elders zijn ook actief en creatief. Absoluut. En ook op de campus. En ik wil een paar voorbeelden geven. Denk aan de zonnewagen van groep T, de fantastische springweek op onze campus architectuur die er elk jaar is in Gent. Er zijn heel veel initiatieven van studenten die we allemaal moeten ondersteunen en die natuurlijk ook verschillend zijn. Ja. Sommige studenten gaan meer de entrepreneurial weg op. Ik vind dat fantastisch. Anderen willen meer juist leiderschap opnemen in de sociale sector of creatief zijn. Architecten bijvoorbeeld in dialoog treden met alle participanten van de moderne stad. Laten we ook hier 100 bloemen laten bloeien. En dat ondersteunen, dat doen we ook trouwens met het huidige beleid, maar niet volgens één model. Dus ik denk dat we moeten opletten om uiteindelijk de paradigma's van de faculteit Economie te veralgemenen. Iedereen heeft eigen vorm van initiatief en engagement. Met dat laatste ben ik het voor alle duidelijkheid eens. Hoe vaak we het hier eens zijn met elkaar, het wordt een trend. Te vaak, en ik wil ook duidelijk maken dat we het over sommige punten wel degelijk oneens zijn. Ik hoop dat we het daar ook eens over zijn. Bijvoorbeeld dat kijken naar de toekomst betekent dat je plannen uitrolt. Ik zie de parallel eigenlijk niet, dus daar zijn we het duidelijk oneens. Het uitrollen bijvoorbeeld is iets waar ik niet in geloof, omdat het leven weer barstiger is dan een rol die over een vlakte dendert. Ik ben het niet eens met de karikatuur die u daar van mij schetst, dat was mijn punt. Maar Het goed. ging over het woord uitrollen op dit moment. Wel, het is daarom dat ik het bewust, Hier zit het een is vaste, daarom dat ik het bewust in de karikatuur, mond hield. hier zit een Kijk, vaste nu wordt het tv-show in, dat is goed. levendig. Ja. Er wordt naar mij gewenkt van aan de expertentafel. Die willen graag nog een scherpe vraag op jullie afvuren. Ja, eerst nog iets over het GBU. Ik zat vorig jaar in het GBU en het is wel degelijk zo dat de discussie over Cobra bijvoorbeeld eerst gevoerd is op een conclaaf en niet op het GBU zelf. We zijn inderdaad als studenten nooit buiten gezet op het GBU, maar we mogen niet altijd komen.
En Ik heb het niet begrepen. Joris, ik heb u niet begrepen. dat wij niet op de conclave uitgenodigd worden en dat soms, bijvoorbeeld rond de discussie van Cobra, wel een nadeel kan zijn. Oké, maar dan, het is waar, maar je moet ook begrijpen dat er soms met de vice-rectoren onder elkaar wordt gesproken, maar dat daarna dan die gesprekken wel ten volle worden opgenomen. Hè? We zouden ook kunnen zeggen die conclaven worden puur informeel, maar we komen er ook vooruit wanneer die er zijn. Maar daarna wordt de discussie, dacht ik, toch volledig opgenomen van A tot Z. Hè? Dus je wordt toch wel bij de verdere debatten betrokken. Ja. Nog een andere vraag. De stelling was, KU Leuven vormt studenten voor het leven. Die kunt je op 2 manieren interpreteren, die vraag. Je kunt daar in tijd naar kijken, temporeel, voor een ganse levensduur. Maar ook om ze klaar te stomen voor het leven in zijn algemeenheid, denk ik. En de vraag eigenlijk daar een beetje die daarbij aansluit, in jullie programma's lezen we daar zeer mooie dingen over. Studentondernemerschap, het iPortfolio. Maar waar stopt de rol van de universiteit, of waar stopt het formeel leren of aanleren van de universiteit en waar begint het leven van de student zelf? En hoe zien jullie daar de grens of de vervlechting van de twee taken van de taak van de universiteit en gewoon uw eigen ontwikkeling als persoon? Hoe zien jullie dat? Dat is een zeer mooi verwoorde vraag, waar veel in zit. Ik had het al net over studenteninitiatieven en wat er extracurriculair groeit. Ik vind niet dat het onze taak is als universiteit om studenten ook maar op enige manier te verplichten om te participeren in wat er groeit en bloeit. Wel erop te wijzen dat leren meer is dan wat we binnen de curricula aanbieden. Ja. We doen dat, denk ik nu ook al, we proberen dat allemaal te doen. De spanning waar je op wijst, is een spanning waar daar, denk ik, velen momenteel mee worstelen. Als ik kijk naar teksten over het onderwijs van de toekomst, dan komt bijvoorbeeld instrumenten zoals iPortfolio of digitale portfolio's of identiteitsportfolio's komen heel vaak terug. Net om mij aan te geven dat je ook andere vormen van leren dan hetgeen je in de programma's bijbrengt, op een bepaalde manier moet zien te erkennen. Maar dat brengt een enorme spanning mee. Ja? Want je hebt daar eigenlijk informeel leren, dat we willen stimuleren. En door te gaan attesteren in die systemen dreigen we het te gaan formaliseren en wordt het eigenlijk formeel leren. Ik moet zeggen, ik heb zelf meegewerkt en steun gegeven aan wat ontwikkeld is als iPortfolio. We hebben binnen de eigen faculteit een alternatief systeem dat iets verder gaat. Ik heb daar eigenlijk een heel nuchtere houding op dit moment en bijna een soort onderzoekende houding. Die instrumenten zijn absoluut niet klaar om uitgebreid te worden naar andere opleidingen, naar andere faculteiten. Laat ons die evalueren. Laat ons die evalueren om te bekijken hoe we die kunnen verankeren of niet verankeren, de studenten daarbij betrekken. Maar toch wel de weg van de ruimere invulling die we als universiteit willen geven, vooral in die persoonsvormende kant, van die wel te continueren, los van de vraag hoe we dat dan wel of niet formaliseren. Dat sluit wat aan bij mijn pleidooi daarnet om dat initiatief van de studentenkant van dat eigenlijk vooral te gaan ondersteunen, los van de vraag hoe we daar dan nadien mee omgaan. Ja, misschien 2 punten. 1 punt, een van de kernpunten van de persoonsvorming is het kritisch denken. Dus we moeten ook in de interactie die we met de samenleving naar buiten brengen, dat kritisch denken stimuleren. Bijvoorbeeld, ik ben een voorstander uiteraard van stages in het bedrijfsleven, maar dat mag geen puur socialiseren zijn. Dat moet ook een kritische blik zijn op bepaalde mechanismen die daar spelen. En bedrijven gaan dat ook graag hebben, want ze hebben graag ook mensen die niet puur zomaar inzetbaar zijn volgens de oude stramine, maar iets nieuws bijbrengen. Persoonsvorming is dus wat mij betreft vooral een vorm van kritisch denken die je, als je echt goed gevormd bent aan een topuniversiteit, en waarom dan dus niet de KU Leuven, die je automatisch dan voor de rest van je leven meedraagt. Tweede punt, ik ben ook een grote fan van het campusleven. Van wie leren wij iets? Van professoren, zonder enige twijfel, maar ook van anderen, van onszelf. In ellenlange cafégesprekken over de zin van het bestaan bijvoorbeeld. Daar kun je heel veel uithalen. In onverwachte discussies en ontmoetingen. Dus in feite zijn er vele dingen die buiten het strikte curriculum zitten die belangrijk zijn. En wat mij betreft, waarom ook geen engagement dat
in de samenleving tout court zit, bij een jeugdbeweging en zo verder. Wij proberen dat ook te stimuleren door een fenomeen als service learning, waarin dienstbaarheid aan de ene kant staat en vorming aan de andere kant. Maar dat moet niet allemaal geformaliseerd zijn. Ik denk dat de beste student een student is die zich inderdaad hier vormt en zijn vak leert, maar die tegelijk weet dat er vele dingen zijn die hij doet, die nooit formeel zullen gevaloriseerd worden, maar misschien de kern van zijn bestaan en van zijn latere wijsheid vormt. Ideaal. We hebben straks nog tijd om op café te gaan om daar verder over te praten, heb ik net Toch opgevangen. niet met u, allee, kom. Jammer. Met mij wellicht ook niet. Dus dan gaan we over naar de laatste stelling. Ja. Die is alweer van u, professor. Kan u ze even in herinnering brengen? Ja. Ze gaat als volgt. Een student wil geen diploma van een universiteit, maar wel van de KU Leuven. Ja. Waarom bent u hier? Niet omdat u een diploma van de UGent of de Hasselt nastreeft. En als dat de bedoeling is, moet ik u teleurstellen, dat kan u hier niet behalen. En ik wil eigenlijk zeggen dat wij als KU Leuven uniek moeten, willen en durven zijn. We hebben die kans nu gekregen dit jaar, of de vorige jaren, doordat eindelijk de zogenaamde onderwijsvisitatie is afgelopen, die in het verleden een nut heeft gehad. Maar het was toch vaak een uniforme groep van iets oudere Nederlanders die graag hier kwamen eten en Franstaligen die min of meer het Nederlands machtig waren, die hier kwamen bekijken wat de waarde van onze opleidingen op het eerste gezicht was. En ze deden dat in feite op een uniforme manier. Ze gingen bijvoorbeeld een rechtenopleiding controleren in Brussel, Gent, Hasselt, Leuven, volgens dezelfde parameters. Het heeft in het verleden zijn nut gehad. Maar wat echt niemand had verwacht 4 jaar geleden is dat visitatiesysteem voor de bijl zou gaan en vervangen worden door een instellingsreview. En daar zijn we nu. Die zal binnenkort ook geformaliseerd worden. En die instellingsreview betekent dat elke universiteit een eigen onderwijsvisie kan ontwikkelen en dat ze die vervolgens zelf moet kunnen borgen en de kwaliteit ervan garanderen. Dat hebben wij gedaan. We hebben een onderwijsvisie